Nou ja, net dat ze slim is, maar... En wat moet er nou? Ja, en ik stel gewoon af en ik zeg ook wanneer je blijft. Gaat 5, hè? We gaan bijna, hoor ik. Hoeveel nog? Ja, ja, over 10 seconden is het 9 uur. En dan krijg je pak een seintje en heeft hij 5 seconden. Waar moet je niet op staan? Ja, dit is de rechtercamera voor hem, hè? Ja, ja, hier. Zeker Bart, over 5 seconden mag je. Viel de nacht, aflevering 2. Het is nu genoeg geweest, dus ze zullen zo komen. Achie van der Meer, tweede gast. 88 hier, schreeuwster. Ik had nou al een heel soort bewondering voor haar. Gewoon alleen nog al om reden dat ze hier komt. Op zijn leeftijd, het doren om hier een hele nacht te zitten en terug te helling. Ze is sterk, mentaal en fysiek, maar ze had wel een beetje moeite met rennen. Dus dat hele eind hieraas naar daar hel ik haar even op om haar te ondersteunen. Bewondering zei ik, ga ik ook van Timo en van Martin en van Jan en van Gerard, de 4 mensen hier om dit project heen. Die hebben de hele dag ons skrippen geweest om deze studio weer te krijgen zoals er is. Want we kwamen hier Joert en toen stond er blank. En alle wetter van Joert is gewoon naar binnen te komen, had tapijt opzogen, had kwartsluiting veroorzaakt. Dus die jongens hebben verschrikkelijk ontbuldigd in West. Het is heel behoorlijk weer, dus we beginnen hoop ik een hele mooie nacht van mij. Ik zie zien dat ze er is en dan hel ik haar op. Volgens mij is ze er. Nou, heeft ze mij verteld dat ik jou ophellen moest, maar je kom je zelf al. Nou, goeie. Nou, goeie. Nou ja, ik heb het 2 handen vol. Ja, dan, nou, dan maken we maar tuteren, of niet? Ja, doe dat maar. Dan ben we daar direct maar terug heen. Gaan we dat maar horen. Ik ben Bart. Ja, ik ben Achie dus. Dat Jerk. Ja, dat ken ik net maar. Ik zou haar zeggen mevrouw van der Meer, maar Nee, dus gisteren dat ik Achie zei. Ja, zeker. Dat Ja? is veel handiger. Dat dacht elke keer. Ja, hè? Ja, we hebben in Boldert een peer oudere man. Ja? Die is altijd mevrouw van der Meer nog steeds als ze met zin komen. Ja. Vooral die doet dat al lalling. Nee? Ja, dat al hoor. Een peer oudere man, Roomse man. Die Ja, dacht dat. Nou, net speciaal Roomse man. Ik had eens een keer wat een klusje, maar ik denk nog meer, maar Freek de Jonge. Ja? En toen zei ik tegen hem, ik vind het zo raar om jou meneer de Jonge te nemen. Nou, het is natuurlijk Freek, maar ik vind het ook raar om te tutoyeren. Ja. Tegen Ja, een dan man weer die- een stap verder. Ja, dus ik kan me ook voorstellen dat ik wel Achie zees en ik jou zees. Nou ja, dat maken we dan misschien. Wat nog heel eigenaardig is, op het moment ben ik op een bepaalde reden mijn nieuwste boek in het Nederlands aan de oer zetten. De 18. En dan, de 18. En dan heb ik bij het Fries, maar Jo en Sa, heb ik geen enkel probleem. Nee. Maar om dan in het Hollands in datzelfde verhaal uit te sissen, dat leidt net noffelijk. Wat is het verschil?
Dat is afstandelijker. Ja, hè? Ja. U is van mijn gevoel Ja. afstandelijker als jou. Ja. Dus het is net afstandelijk dat ik nou Jo zeg. Nee, Achie. nee. Ik vind het net vervelend. Oké. Het mag ook gewoon een doos zijn. We zeggen Alles is dit. goed. Kom verder. Ja. Mag ik even ondersteunen of mag ik dat ding Nou, Want ik ben het ook helemaal net geland. Ik want weet je er zelf maar in. Het enige waar ik probleem mee heb, is een onegale achtergrond. Nou, Dus, dat gaan we hier. ja, daarom. Dus is het Maar mooi als zo- ik even... Zal ik die even ja, houden? neem maar mee. Ja? Ja. En die tas in? Oh. Nee, die tas dat is goed al die stukken keer. Die Heden. bandjes. Ach, Ja, Heden. ik jou die even naar Ja, de natuurlijk. De eerste keer van Vlieland gaan we dus Ja, al te dat- pakken. Ja, prachtig. Het begon er al maar dat in Haas in Bals het bus net kon mis. Oh ja? Nee, Die kwam net of in die jouw is, toilet? die is nooit west. Wij gingen juist de directeur van de bus neer. En we kunnen voor hem ik zei, klagen. ja, ik zei, ik mag die maar weer hierin. Ja, hier moeten we in. En het helemaal niks. Als ik hoor me Ja? wel even. Lukt dat zo? Ja, dat komt van kleur. Oh, pas op. Wat heb je een mooi hoekje. Ja, mooi hè? Ja, prachtig. Wij hebben... En aan de overkant heb je een garage van de werf. Ja. En mijn zoon die zei nog, zit hij even bij de bus brengen? Nou, het hoeft niet zo. Nee. Eigenlijk wordt er zelfs maar naar Haas. Nou. Ja. En toen zei ik tegen hem, zodat die in wijze niet mee even brengen wil. Nou, Ja. hij erheen. Ja. Nou, de baas die had me even een Haas gebracht. Ja? Ja. Wat aardig. En ik zei, hoeveel kost dit? Nou, niks, zei je. Ja. Oh, ik zei, was een fles cognac. Nou, hij zei, dat maar lever, hoe heet het? Whisky. Boomsma, Berenburg. Berenburg. Ja. Ja. Nou goed, ik zei, ik krijg morgen een fles van mij. Dat aardig. En hoe zien wij nou dus jong zonder jou zitten? Ja. Ja, ik denk, ik mat er rennen. Ja. Ja. Nou? Ja. Fantastisch. Ja, dus we Zieke hebben plak. Doormeest zitten West-Worst? Nou, ik heb één gehoorapparaat. Ja. Dit is al helemaal net goed. Nee. Dus we maken het maar gehoorapparaat. Het doet goed, dus Ja. er is geen probleem, dat jij ik al. En hoe zei het maar? Ja, hoe schrijf ik het al? Ja? Oké. Waar was zitten? Bank, stoel of op een groen? Ja, we hoeven net heel tijd misschien op hetzelfde plak. Nee, zeker net. Ik Zeker ga net. eerst op een stoel zitten. Oké. Ik mag altijd graag, thuis heb dat ik de een tien uur mee had, dan Ja. voor het gehoor dat. Ja. Zal ik het jasje maar uit de wat? Ja, zal ik hem even oppakken? Als ik het al koud krijg, dan kan ik het weer rondwan. Het is zo dat wij hebben hier van de morgen en van de middag een heel soort rijwetter gewoon. Ja, dat heb ik weer. En daardoor is, ik lees meer even daar, ja, is alles behoorlijk weird worden. Ik moet wel even een boezdoek bij me hebben. Oh, die heb ik wel in de tas. Ah, die? Zal ik hem even Ja. pakken? Er zit wel wat in. Deze is ik al steken. Nou, hoe is het nou mogelijk? Ja. Hè? Ja. Dan ben ik vanzelf net hier hoe die maalde. Nee, want dat zoek ik dus uitlezen, omdat we nou dus maar hier te zo'n droeg in binnen, omdat alles zo weird is. maar Daardoor maakt wel- krullen dat ding is op. Dus, correct voor mij om daar oorheen te stromen. nou, dan moeten we daar goed voor oppassen. Ja. Of ik inderdaad de hele nacht op steen en dat jou gewoon op mijn hinder in de maten. Dat is misschien ook een idee. Nou ja, vooruit. Ik moet maar opletten. Het is sowieso altijd goed. Ja. En wat kan ik van jou niet schenken? Wat is zo? Wat kan ik van jou niet schenken? Inzetten? Inskenken. Oh, Drinken. schenken, inskinken? Ja. Oh ja, ik denk dat je dan in jitters zegt, maar dat is dus net zo. Inskinken. Ja, misschien ben ik wel fout. Misschien heb ik wel ingeten zeggen, Oh, maar... ik ben helemaal net perfect in het dus praten. Het schreeuwen, Ja. daar heb ik altijd eventueel het witboek bij. Ik ben van oorsprong. Praat ik geen Fries? Nee? Nee. En wel Balzeters, Ja. maar nee, geen Fries. Maar dat heb ik dat ik maatschappelijk nogal actief weer, Ja. vond ik dat ik het leren moest. En op wat voor leeftijd wie dat? Oh, doet ik het eerste manuscript inleveren bij Gwasse Brouwers. Ja. Gwasse, Van Fries en nou ja, Vrij? ik dacht het van mij. Het is prachtig, ik druk het al, maar Ja. dan was het eerst op Friese lessen. Ja. Ik zei dat ook net, dat schreeuw ik wel niet Nederlands. Ja. Gwasse lelijk. Ja? Ja. Hoorden op het telefoon. 4 minuten later bellen we. Doch het toch maar, zei je. Ik verbeter niet. Ja. Nou, zei ik, Ja. ik ben net op Fries gelezen. Ja, ik ben... Maar toen sprak je al wel Fries natuurlijk. Wat? Toen praat je al wel Nou, Fries. maar nou net echt goed. Nee? Nee, en nou nog net. Want nou, dan zit ik echt vers. Dan weet ik net wat het goede Frieske wit is. Nee. Maar ik wel eens worden, die het eigenlijk, denk ik, van een heel soort Friese van nou, haast alweer ouderwets is. Ja. Want dat viel ik net altijd aan. Nee. Nee.
Nee. In wat voor taal dream je met jou dan? In het Bolzetus, of in het Nederlands of in het Fries? Alles. Ja? Ik broek alles tegelijk. Ja, ja. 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 En bij in uw vriendenkring komt het ik alles van. Dus Ja, ja. ja. En Dus- uiteindelijk praat je het allerliefst. Nou, ik red u met het Nederlands ook heel goed. Ja. Ik vind, ik maai alle drie talen, ik maai ik heel graag gewoon Bolzens praten, maar u bent. Ja, ja. Maar die hebben alle je partners die Nederlandstalig zijn. Ja. Daar heb ik geen enkel probleem mee. Nee. Nee. Ik ben geen Bolzeter. Is Bolzet nog krijgbaar iets over als gewoon Stadsfries of is het gewoon Stadsfries? Ja, het is Stadsfries. Ja. Maar ze hebben Bestaan er specifieke Bolzeter woorden? Of nee? Wat? Bestaan er Nou, specifieke wat heel Bolzeter woorden? ik heb een heel skoft lang. Er bestaat een Ljouwerters wetboek. Ja. Ja. En nu wonen ze van de Friese Academie uit, wonen ze weten in hoeveer het in de orensteden het verschil weer. Ja. Nou, dus toen is een van de academie is een heel aantal tiers die is bij mij geweest, omdat ze moesten een oudere in hebben, Ja. die het altijd in dezelfde steden wennen had, in Bolzet in mijn geval. En dan vergelijk ik met jou, het is nou, dat weer een taaie klus hier. Oh, jou in een van de Duif, ouderen? ik weet dat. Oh, Pieter dat ik net Duif, al. Pieter Duif, die is west. Ja. En nou, dat vind ik weer clear. En toen belde er een man een letter of zo, belde er dus op. En toen Ja. zei hij, wij zitten hier bij de academie erover te praten. Ja. Dat in alle steden, daar broeken ze als verlieswet, om zo maar te zeggen. Ja. Kje. Ja. Maar hij zei, nevens mij, dachten ze dat in Bolzet net. Dus hij had mij hoe en dat is ik net zo. Hoe ging je hem dat op? I, zeggen wij. Hier? Een lepeltje. Een lepeltje. Ja, precies. Ja, dat had lepeltje Bill- zeg ik dadelijk, want mijn eerste schoondochter die zei, wat afschuwelijk lepeltje. Die was zo bijna voelde ze dan. Bilkens dogen dat ik. Die had een maïs. Ja, maar het ging om de sterren. Ja. En dat is alleen nog Bolzet. Ja, oké. En dat is toch heel eigenaardig. Ja. En toen gingen we dat nooit. En dat us Ben nog vaker die uitgang inbroeken als Herman, mijn man dus, Ja, en ja. ik. Oké. Maar jou bent dus een vrouwtje. Wat? Jou bent een vrouwtje. En? Vrouwtje. Ja, een vrouwtje. Ja. En hij is een mansie. Maar dan ben we heen gebleven met de vraag. Wat kan ik jou injetten? Oh ja. Nou, Koffie of thee of fris? Ja, ik vind de thee heel lekker. Ja? Dan Ja, zet ik hem vind thee. koffie heel goed. Ja, nou, misschien even koffie één keer nog. Oh, ik succes, want anders kan ik straks het sliepen. Dan maken we nog heel soort koffie aan. Ja, Koffie, even oké. koffie. Ja, heerlijk. Ja. Nou, het is juist dat ik goed Dan ga. hebben we echt een espresso koffie. Oh, dat is wel goed. Had je een voorkeur voor een kleur? Nee, Nee? ik weet toch net wat erin Ja, zit. kijk net. Wat is de mooiste kleur? De mooiste kleuren, die zet ik geen mooie kleuren bij. Nee? Nee. Vind je dit een mooie kleur? Nou, doe dat dan maar. Dat is nog het beste. Dat is al het te hut. Ja, hè? Ja. Hij wil even zachte kleuren. Ja. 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 Dat verhaal wil ik nog even aanmaken. Vanwege dat wetter en die kachels, ben we nou, omdat het spul droog maakt, zitten we dus een beetje te handig met temperatuur. Dan moet je ook gewoon zeggen als je te warm of te koud vindt. Oh, ja. Want we kunnen altijd wat bijstoken. Die hebben we de door iep, maar we dat likken Die is nou iep en ik ken hem tegen van. Het auto is goed. Maar de os is ik het. Jo bent de baas, de hele nacht erop. Ja, Als je zegt ja. het ziet, dan ook Ja, hem dat is dicht. goed. Als je, nou ja, Ja. wat jou willen. Ja, heel goed. Ja. Best. Ja. Oh, wat is je prachtig. Maar die vogels er. Tje, wat zou dat nou wezen? Welke? Die keppel hier, die groep. Die vlecht. En dan moet ik naar het antwoord op jou, wat het is? Ja. Ja, maar dat weet ik niet. Oh, Misschien wel prachtig. eelgworzen. Die bent toch zwart of net? Ik weet het net. De vogels van die ik in de tuin had, die ken ik al jaren. Ja. Maar dit weet ik net. Daar ben je wel hele mooie pauwgworzen. Echt hele mooie ja. beesten. Ja. En hele mooie bergeinen hebben we jongen. Ja. En lepelbekken, lepelaars. Ja, ja. Hele mooie witte, die binnen hier prachtig. snel dan ik. Dus Ja. als we geluk hadden, dan show die ik nog. Prachtig. Ja, het is een heel mooi plakje hier. Ja, hè? Ja, schitterend. Kom je al vaker op Vlieland? Nou, nooit. Nee? Nou, ik ben er één keer geweest. Ja? En dat vertelde ik van de media al. Maar we hebben 6 bij, maar we weer maar
3 oosten, maar dat weer nog iets bij. We hier ik nog net meer misschien. Nee? En de jongste van die 3, we hier een tenthuisje, zou dat heten. Ja? En we wisten er nog net, en daar in de duin en de jongen die weer verdwenen. De jongste. Ja. Nou, paniek, ik de meeste. Hoe oud wie die doen? 2, 3. Oeh. En nou, we hebben een heel schoft ziekje, man. Ja, ik zal het nooit vergeten vanzelf. En, maar nou, op een stuiter zegt ze dat jongetje helemaal van boven van de duin af naar onderen komen. Die hij weer opgegaan, dat deelde eens een keer en sliepen. Ah. Dat is de nachtmerrie van elke man. Ja. Vreselijk. Vreselijk. Ja. Ja. En hoe oud is hij nou? Hij is nou al in de 60. Dan had er het goed al hebben. Ja. En dat is die jongste? Nee, daarna kwamen er nog 3, maar dit weer de oudste 3 doen. Ja. Oké. Hoe oud is jouw oudste zoon of de dochter? oudste die wordt nou 64. Oké. Ja. Oké. Ze werken al hier nog, maar... Ik zou graag zeggen, jou had dus bijen dit al hartstikke mooi pensioen gaan. Ja. Hoe drink je de koffie? 4, alleen nog wat mogelijk aan je hand. Ja. Ik heb 4 jongens, Ja. 1 zwan en 1 dochter. Oké. Ja. Ja, mijn man leeft het niet meer. Nee, dat weet ik. Dat weet je ook. Ja. Vierwieling? Wat zei je? Vierwieling? Ja, 4 ja. Ja. Het zie je hier Alzheimer rond. Ja. Maar die zie je hier binnen het min beste. Nee? Het weer lieke goed toch ook. Ja, het is soms vooral onder een weer dreig. Ja. Maar nee, ik zal nooit zeggen dat dat minder jaren werden. En us ben ik, er het eigenlijk, nou ik zal net zeggen dat de verhoudingen al hier net goed werden, maar het is alle hier hechter geworden toch dit soort dingen. Ze hebben geweldig, alle weken kwam een van haar een dag en dat doen ze nou nog. Dus dat is echt geweldig, ja. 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 En dat is in een hele minuut het verhaal van een man die de Alzheimer had. Maar dat mag toch... Ja. Ja, daar kunnen we heel lang over praten Daar natuurlijk. zoekt de hele jongen over praten kunnen, maar dat doen we net. Nee? Nee, en over Alzheimer nee. Willen we net door Alzheimer Nee, praten? net de hele... Nou ja, het mag wel even, zeker Ja. wel. Ik ben eigenlijk... Waarom als iemand het weten wil, dan heb ik het erover. Maar ik drink het net in op om het erover te hebben. Nee. Het hoeft net. Zit het jou net zo in jouw leven dat ze nou nog niet, maar dat jullie geregeld toe praten matten? Of hoeft dat net? Nou, ik vind het altijd fijn als u ben over Herman beginnen. Ja. Nou, de verhalen, en wij zijn wel een familie van verhalen. Ja. En dat is altijd prachtig. Ja. Van een week kwam ik nog, ik ben helemaal ontroerd van een verhaal van een tjen in de schrift. Ik heb dan soms van die tien, dan schreef ik haast dagboeken. En ik kwam ze tjen van dagboeken met het verhaal. Van de jaren 80, voornamelijk gaat het dan over de vredesbeweging. Ja. Maar wat er dan tussen gebeurde, dat verwerk ik er dan in. Ik wil helemaal vergeten dat ik dat deed hier. Die kwam ik dus toevallig zien. Ja. En dan kom ik er een stukje zien bij u thuis, dat ik een jurk onder het naaien wie. En ik wil iemand passen en ik zei tegen Herman, wat vies van deze jurk? Nou, hij zei allerliefst. Zo, ja. En hij zei, wist wat dorst? De naai staat nou maar even, de maak het maar even kleer dat naai. Dan dorst hem aan, zei hij. We dachten de deur op slot. En dan wou ik een hele dag van mezelf alleen gaan. Nou, als dat dan weer leest, dan is het wel zo geweldig, hè? Ja. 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 Dan wou ik een hele dag van mezelf alleen gaan. Ja. Maar hij had jou nou ook hele dagen Ja. nog steeds van jezelf. Ja, alleen, dat denk is ik zo. Maar het is goed. Het is goed. Ik zeg altijd, het is schrienende verliefdheid, schreeuwende vereeld is het eigenlijk. Ja. Wat een oerbloed. Ja. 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 En had dat iets Maar moois? het jet nou bij mijn leven. Ja. Ik wil het nou ik net meer missen. Het is goed. Viel dat ik nog steeds als iets moois, iets warms dan? Of Ja. wat oorheerst het? De Nee, het pine? goede oorheerst. Ja? We hebben hele goede herinneringen. Ik heb zelf dingen verkeerd in. Dieren zoals eigenlijk wel dingen verkeerd door. Ja. Maar daar zit ik net mee. Ik denk, beter ben ik net. Dus dan ben ik, maar het meeste is goed in. Ja. En hij weer een geweldige man voor mij. Het is echt... hij heeft verschrikkelijk van mij gehouden. Ik van hem, maar dat is,
Dat rekken ze net weer kwijt. Nee. En dat is goed. Ja. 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 En had die ziekte, dat beeld, ik bedoel, is dat ook een beeld wat hing in bloot wat eigenlijk de mooie tijden daarvoor in paard zit? Of ben die hier een integraal onderdeel van het beeld? Ja, maar het goeie oorheerst het wel. Nou zit ik extra in mijn koor dat ik het liefste vasthouden wil vanzelf. Ik ging je net gauw oor, want ik ken me om heel zo'n dingen verschrikkelijk lelijk en drokmeidje, Ja. maar het bloot net hingen. Nee. Nee. Dus ik... Maar had dat een verbonden met elkaar? Wat? Had dat een verbonden met elkaar? Dat jou... Dat denk ik wel. Ik vind toch dat... ik ken mezelf, de dingen die ik net goed ben, ik mezelf ik wil van Jan. Al weet ik dat ik ben net volmaakt, net volslijn, dus dat is zo. Ja. Maar dat accepteer ik wel. Dus ik zit... ik kan er net te lang mee zitten. Nee. En wat zei Herman dan vroeger? Wat zei Herman dan vroeger? Had jou daarmee om pannenkoeken? Dat iets net zagen? Hij is de man die mij leert het om, vast het in dit leven kind, om helemaal vrij te wezen. Hij mij leert. Ja? Want wij hebben het heel dreig gehad in Balzert, want wij zijn allebei van Hoefsluit, ik Balzerters, dus we zijn altijd in Balzert bleu. We zijn beide komen wij uit een zakenfamilie. En van mijn ouderen die ik in kerken en maatschappij actief ben. Dus wij hebben er gewoon bij. Ja. Maar toch dat wij allebei, hij uit een heel traditioneel gezin en ik uit een wat vrijer, maar ik redelijk. Want ja, we hebben een zaak en mijn mem zei wel vaak van, het is al hier onzin, maar past die maar aan. Ja. Dat zei ze heel vaak. Eigenlijk weer die harteert voor u, maar dat koer in dat vermidden eigenlijk haast net. Maar dat dat kan ik cynisch wijzen. Wat? Dat kan ik cynisch wijzen. Van, Nou, je kent het dan net verhoren, dus accepteer het dat maar. weer misschien wel een beetje weer. En zij hier eigenlijk letterlijk matten als dat ze hebben. Ja. Ja? Ja. Wat hier het verschil Ik heb een maken? heel soort ornament wat dat betreft wel achteraf begrippen. Ja. Ja, ja. En Want Herman, mijn man, die weer ik in, hij weer het Siersgras hier aanvankelijk, en dat is letterlijk misgegaan, maar goed, dat komt misschien wel aan de water en ooit maar net. En dan zei mijn mem, want wij weer eerst, toen wij trouwden, weer wij nog netjes bij de KVP, Katholieke Volkspartij. als echte katholieke bolzetters. En, maar er weer nog de PPR weer er nog net, of wat, daar begon het waarschijnlijk bij, of wij werden daar al lid van. Ja? En dan zei, Waarom van de PPR en waarom net van de PSP? Nou, PSP hebben we nooit overpakkeerd. Maar Nee, Jim wint dat toch voelt buiten bij uitstek actief als in Ja, vredesbeweging. en toch is het zo. PSP hebben we nooit overpakkeerd. Waarom net? Weet ik net. De PPR, ik weet het net. Maar dat weer dadelijk, doordat er kwam, Bas de Gaai Fortman, die praten een taal die bij ons paste. Ja. Alles wat na de oorlog in het nije tanken, in het kerken of maatschappij, dat weer voor onze gevoelens fressen. Ja. Van, het weer eigenlijk soms, hier je het idee, eindelijk zei het in wat we net eerst wisten dat we tochten. Ja. Zo weer het ze wat. Ja. En dus dien mij alles. En wij heren, ik fieste me een begrip voor mensen die dat absoluut net bijbenen konden. Je bent dramas. Ik doe geen begrip voor. Nee? Nee, het is toch natuurlijk als wat. Nee, dat vind je net zo. Ik had een collega die zei dan, Bart, links gereformeerd, dat ben de allerslimsten. En jou bent net gereformeerd, maar hij bedoelde maar natuurlijk mensen die een confessionele achtergrond hebben. Nou ja. Maar letters Ja, is maar ja, links ja. idealistisch worden binnen. Hij zei dat ben de grootste drammers. Ja, maar wij zijn dat hoop ik net worden. Maar ja, wel dat wij worden net altijd begrepen. Nee. Maar dat wil ik er nog zeggen. Dus we weer nog met bij de PPR of een biljet van de route. Nou? Ja. En dan zei hij, ik ben er helemaal mee eens dat je hem daarop stemmen. Ja. Maar zo'n biljet, dat ken net van Herman met zijn zaak. Zei Nee, hij dat. precies. En die dan zei zei Herman, Ja. wij dachten hier net ons zelfdiscipline. Hij zei, ik ben er nooit een klant om kwijt trekken. Nee? Nee. Maar jou had wel eens zijn dat jou de Nou, les ik van moet, horen. dit week volslaan mij hem eens, ja. Maar
ja, wat gebeurt er dan? Er komt dan... het begon met de eerste vredesweken. Dat weer nog... dat wilde wel terug het IKV organiseren, maar dat weer doen alleen nog maar landelijk. Maar, Wanneer gaan we het hier in en dat weer... Nee, dat weer een 69, zeg maar. En toen zie ik in een... we hier doen in Bolzert, maar dat is een rier van het kerken, maar er weer maar een heel iets groepje mensen, een initiatief van wie dat komen is, weet ik niet. Werkgemeenschap van kerken. En er zitten 3 Roomsen in, Frits van Homberg en pastoor Bertels en ik. Dus hem hier mij ik vregen. En dan verder orenmeesken. En toen kwam toen in Nederland de eerste vredesweken komen. En nog een jongen, ik kom nog zo gauw net op zijn naam. En wij kregen de opdracht, wij waren de jongsten dan, om een vredesweek in Bolzert te organiseren. En dat is een geweldige week geweest. Geweldig. Alles kwam weer, maar we hadden een winkel die stier leeg en daar mochten we een tentoonstelling houden. En wij zochten allemaal hele pregnante uitspraken over vrede op. En die hadden we daar al hier opplakt, altijd met de Hans Kruf, dus dat mooi grote letter. Dat gier al hier nog, hoewel de lui van nou. Zo. Maar ja, het kon toch nog wel. Maar dan in die tijd, hiest mensen die het volle radicale waren als wij. Ja, hoe zullen die groepen jitten houden? Nou ja, fijn. Dat weer van die groepen die praten erover om de slangen terug te snijden bij de pomp, de benzinepompen en zo. Nou ja, daar stien wij vanzelf volslaan net maar eens, maar fijn. Die kwamen doen met haar eigen programma in die vredesweken. En dat is het begin van alle ellende west. Want dan zei ik tegen een van dominee Hoekema, ik zal het nooit vergeten. Ik zei, wat mat we met die groep? Die zetten die loeken toch een heel soort mensen om. En toen zei hij, als het omkeert, dan zou het erbij gaan moeten zijn. En dan dat is juist wat ze willen en wat er gebeurt. Nou ja, ik heb die in. Ik hield misschien wel net die mat, maar daar ben ik altijd op ausjoen. Dat ik daar bij die groep was. En die plegen wat fysiek Ze gebeurde niks, ja. Ze hadden alleen nog hele grote witten. Er gebeurde niks. Er is nooit een slang terugsneden, wat dan niet. Nee. Maar goed, dan komt het ene naar het oren. Dan praten de pastores uit Bolzert, die praten met burgemeester Mulder, over de kerstzangtjenst. Dat was er dan op Tweede Krijgsdag in de Martinikerke. En dan daar praten ze over. En dan zei de burgemeester dat we zo'n vanuit die Rie van Sjerken, die werkgemeenschap bekend, zo'n wij in de Jest voor de eerste keer een ecumenische dienst hebben. En daar wie ik dat vanzelf, ik ben bij belutsen. Ja. En dus de burgemeester die zei, je moet oppassen met die mevrouw van der Meer. Hij zei, dat mag net teruggaan. Die pastoren leiden naar om, die gaan om. Het kon net teruggaan. Maar Hoekema, de doopsgezinde, die weer er net bij. Dus die zei, als je met kerken hebben, we hebben dwang kunnen, gaan ik wel vast zijn. Pastoor Ros van Bolzert, pastoor Ros, je kunt het kerken krijgen, maar ik heb geen enkele verantwoordelijkheden. Nee. Nou, we hebben met de orenmeester, boeten de doemenis om, hebben we erover praten. Wat doen we dan? Met Hoekema. En ik zal nooit vergeten, weer ik een hervormde man bij. De Witte, een geweldige man. En die kwam, bij u zo'n hoe praten we erover, hoe het was zo'n. En de Witte die zei, ik heb er net verslipt en van de morgen heb ik gedacht, wat zou Jezus dienen? Hij zei, toen wist ik het mag teruggaan. Jezus die had het dus wissel, joh. Nou, dus het eerste in de West, de koers nooit mooi krijgen. De kerken is grootvol. In de Roomse kerken werd 1200 mensen in kon. Ja. Alle dominees zien het achterin.
En dat werkt de grote overwinning van Achie van der Meer? Nou, nee, nee, lang net. Want doe begon verder al ellende, ja. Ja? Daarna, ja, ik ben er altijd op ontschoen dat ik heel radicaal weer terwijl dat. Ja, ik door de dingen te sissen. Ja. Maar echt radicaal. Bij oren vergeleken ben ik eigenlijk ik net. En ik word altijd in het redelijke houden. Ja. Maar ik solliciteerde eigenlijk mij de katholieke MAVO als tekenlerares. En ik weer de enige bevoegde, dat is niet goed vanzelf in het Fries, maar ja goed. Enfin, De enigste maar het volg, denk ik. Ik vind de enige maar voel. Maar dan geven we net moeilijk wat van de hele nacht, ja? Maar dat Nee, kan wel oké. raar worden. Nou, Praat lekker. dat haat van de squallen, ja, dat weet ik zo niet. En die oer benauwd van. Ja. En met hulp van de inspecteur hebben ze een net hier zonder voerbeneem. Ik kreeg die baan net. Nee? Nou, dat soort van dingen. En dat burgemeester Mulder dan, dat ik bij me op het stadhuis west had, want wat ze al hier zijn. En dan zei er, ja, hij jette soort dingen die er dan gebeuren. Biafra voel. Dat zei hij misschien niks meer, maar dat weer toen we echt... Ik weet wat Biafra is, maar een Biafra Nou, die wilden afhankelijk worden van Congo, toch? Nou ja, fijn. En wij zeiden dat weer het algemene denken weer, als die Oeriaan mat, dan worden al die mensen er uitslachten. Ja. Dus Biafra voel. En ik wilde opbel terug Stef de Haas. Ja. En Stef de Haas zei, er moet nou een snijden weer. Er moet een proces, een stille tocht door de stad, omdat dat de Biafra vallen is. Ja. En ik zei, ik dacht, en dan moest ik moest mij en de pastoor en vregen om de klok te leren. Ik zei, ik dacht het net. Ik heb het net gedaan. Herman die het wel, mijn man. En ik ben nog altijd blij dat ik net meegaan ben. Maar dan zei het burgemeester Mulder, de hek op het statuutplein. Hij zei, ja, dat is het vervelende. Jou komt net wat lucht. Maar jou bent diegene die het achter de schermen doet. Al die... Ik heb niks die, helemaal niks. Maar de zei letterlijk, de knokploegen steenkleer, zei hij. En de eerste die ze pakken, dat is jouw oudste zoon. Dat is echt weer. Die wie ik actief in de vredesbeweging, maar die deed helemaal niks. Die was student in Grace. Maar hier jouw mem dan net gewoon gelijk? Terug te zeggen van, let iedereen je maar gebeuren? Ja, eigenlijk wel. Maar ja, uiteindelijk, dat weer voor alle van dat soort van dingen. Nou ja, wij hebben er nou in één keer gewoon net meer bij. En dat wist je mem al lang? En, dat gebeurde zo? Nou, misschien wel. Maar ja, zeker, dat zou ik kennen. Dat zei, maar fijn, we hebben het... maar Herman, die lust zich van al die dingen niks over. Nee. Ze hebben hem ik wel heel bot beledigen, maar... En hij hier daar minder last van als jou? Ja, hij heeft mij er dus echt door hen geholpen. Ja. En dan op een stuit is het door. Maar ik heb een schoft hand dat ik echt dingen net onderhoorde. Nee? Dat ik mij alles van al dit soort dingen ophoorde. En toen kwam het IKV, het zie je letter weer dat, maar plaatselijke groepen, dus die ik alle jaar toen die demonstraties tarieerden had. En doe wie het oor. Dan komt een heel soort mensen die hetzelfde denken als jij. Ja. En dan is het door. Ja, dan juist ergens bij. Dan jij er ergens bij. Eindelijk. Ja, zo weer het eigenlijk. Ja. En toen weer het goed. Ja? Dus daarna heb ik nooit meer ergens last van gehad. Want op dit moment net, nee. Dat is precies dezelfde dynamiek ze ben me wel lastig vallen, maar ik heb er geen last van hond meer. Is dat net precies dezelfde dynamiek als een voetbalsupporter? Misschien wel. Die bij een clubjaren wel? Of een PVV'er? Ja. Er komen bij dat soort groepen komen mensen dan, we kregen leden. Dat weer gewoon mensen die de verlet van hier bij een groep te wijzen van mensen die het mij elkaar ergens mee aan de gang winnen. En dan wij rapen mij elkaar echt stand op de ICTO jette dat dan. Ja. ICTO weer interkerkelijk en die twee, weer voor tweezijdige ontwapening en IKV weer voor maar éénzijdige ontwapening. eigenlijk wie dat heel goed dat dat kruist. Hè? Wij gingen op een middelbare school in de jaren 80, toen speelde dat. Hingen wij posters hingen in de kantine van het ICTO en posters van het IKV. Ja. En we zitten op christelijke scholen. En toen wij ook in een huis binnen, aan het einde van de medie, ging de rector, die ging de ballons en die hellen de IKV-posters voort en die liet de ICTO-posters hingen. Dus echt weer. Ja. Ja.
Nou, daar is ik een boek over te schrijven. Ja. Want die dagboeken die ik vond, heb Grutte Multimap. Alle jaren wat ik we hebben 10 dat ik haast joen ergens heen moest om een inleiding te houden over de vredesbeweging. Ja. Maar waarom ging jou bij het IKV en waarom net bij het ICTO? Nou ja, omdat ik vond dat ze zonder meer gelijk in kernwapens de wereld uit te beginnen uit Nederland. Ja. Nou, wat zou er nou mis met Westhammer? Nou, liever een raket in de tuin dan een ris in de keuken, Wij toch? zijn nooit echt benauwd geweest dat die Russen komen. Zo. Nee? Nee, nooit. Echt net? Nee. In die jaren net? Nee, Waarom net? nooit. Nou, Iedereen weet werd ik toch benauwd voor de Russen? Wij hebben bij het IKV vooral Mintjan Faber, dat is eigenlijk nou echt wel een kameraad haast van mij worden. Als Kwartelien is er nog een keer bij me in Bolzert op bezoek werd. Ja. De En, grote IKV-voorman. Wat? Ja. De grote baas van de IKV. Ja. En ik doorde met Tjen te spreken, want dat wie ik wel nedig. Dat vond ik zelf. Dus dat deed ik. En dat vond ik best. Net dat het halfjaar, maar dat wie ook goed. Maar het had wel een vreunskip opleveren. Ja, zeker. En dan, die zei ik altijd, net alleen nog een heel soort IKV'ers weer dan die gevoelsmatig het ermee eens weer. Dus vanzelf, kernwapens de wereld uit, tuurlijk. Maar hij zei altijd, zorg je dat je argumenten hebt. Ja. En dat heb ik echt wel leerd bij... En wat wie het argument om te zeggen van... Nou, dan maar te laat ik beginnen zeggen, bij als je gewoon rustig redeneert, dan weer het net alleen nog... Het gevoel mocht er ik bij. Ja. Maar dat het echt onzin weer. Wat hield ik meer op beide kanten, al die wapens, nou ja, dat soort dingen. Ja. Het weer een heel vervelend onderwerp, want er moest dan ik bijblouwen wat er al hier om wapens verscheen vanzelf. Ja. Daar vond ik niks om, maar het moest wel. Maar ik vind dat wat Joneer me helemaal net een argument. Dat vind ik een mening. Nee, maar het argument weer ik dat het ik tactisch heel goed te verantwoorden zijn weer. Hoe dan? Dat Ierland beginnen zo mij op te houden. En dan maar zien wat dat aan de oren komt voor gevolgen hebben zo, eventueel. Ja, Dat is een hypothese, maar dat is net een... idealistisch verhaal vanzelf. Ja, precies. En geen argument. Maar een argument vind ik wel, als je zes kennen, van er is allerlei tactische redenen, rationele redenen, om deze stap te zetten. Maar ik ga er net een rationele reden uit. Ik ga alleen het ideaal. Nou, dat vind ik net. Als je nagaan kennen van hoe stiet de vijand ervan, hoe stier we er zelf van. Ja. En je kent dat nagaan, dan kun je zeggen, we hebben het over. We kennen dit gerust aan. Ja. Daar ben je ook dat vind ik wel een argument. En daar ben je ook wist van? Daar ben ik wist van. Daar ben je geen twijfel? Nee. Ik twijfel aan het soort, maar daar net aan. Nee. En wij hebben vanzelf ook altijd... ik zit heel tijd met de Sjem, wat die vogel heel tijd docht. Die heel tijd... Het is net als... die doekt dan heel tijd het water in. Volgens mij of het een roofvogel is. Nee, het is een familie van de zeevogel. Zie, daar gaat een lepelaar, een leppelback. Oh ja? Dat is die gruttere. Oh ja. En die Lietse wieten, dat is volgens mij is dat een Jan van Gent. En die doorkrijgt hetzelfde als valkjes, zeg maar die fladderie. Oh ja? En dan doeken ze het water in om visjes Dan gaat ik heel tijd, want het is net een roofvogel, denk ik. Maar dan gaat heel tijd het water erin. Ja, het is een soort zeevogel. Het is een prachtig gezicht. Ja. Maar wij hier vanzelf ook, dat weer de interessante kant van het verhaal, dat wij altijd contacten hebben met de dissidenten in die eerste Europese landen. Ja. Dat we echt, ik heb er Nijweke Sneun komt een Duitse vrouw, en die ken ik van uit die tijd, dat we ik een dissident dominee in de DDR. Eerst Duitse dit die komt alle jaren maar zich vrouw een week bij mij als bezitten. En die zit toen in Eerst-Duitsland of die wie toen al vlechten uit het westen? Die wie doe al vlechten uit het westen of net? Ja, die is wel blauw tot de eind. Hij wordt er blauw. Het wist hier dat ik van die plakkaten blijf in deinem land und wehre dich. Dat hadden we dan. Ja. Dus ik ben een paar keer de West, maar dat wie al gauw vier, dat ik geen tasstemming van de statie meer kreeg om daarheen. Dat kreeg Mietje Faber ik net meer. Nee, dat verbaast me niks. Nou, dus ik mocht er ook net heen. Maar je kon in eerste instantie daar nog wel heen? Ja, ik ben er dan een paar keer West, ja. En ik ben van na die tijd, want ik weer ben in de jaren 80. Maar hoe gaat zo'n reis? Want je krijgt een visum en je krijgt alle keer een man op je nek die steeds in de gaten houden wat je doet. Hoe streng wie dat? Nou, uiteindelijk, als je tasstemming kreeg, dan voel het wel, maar ja, dat worden bij de Grace dan heel lang, alles nice. Ja. En als we waarom kwamen, dan kist die
Ja, daar gaat hij. Daar zit Ja. hij in de... Ja. Prachtig, hè? Ja. Ja. Prachtig. Als we daar weer omkwamen, dan Het is een soort Stasi, hè? Die in de dan gaten kwam, dan houdt. kwam in de trein, dan kwam de Nederlandse geheime dienst of zo wel. En dan moest ik mij verantwoorden wat ik deed in de DDR. Ja? Echt weer. Dus soms weer het al zo dat ik een aanvraag om naar de DDR en dan kon het AFP, hoe heet het kerstbureau ook alweer? AFP? ANP. Ja, ANP. Ja. Die kon al, voordat ik het had, kon die al berichten dat ik geen tasting meer kreeg om daarheen. Echt weer? En dat zie je dan in de Ljouwte kranten. Maar had je 81, Wat? 80 weer? Dat weer, ze beginnen, ja, dus die keren die begonnen in zo'n zondag, dus tussen zo'n zondag en 90 is dat al hier gebeurd. En als je in die tijd als Nederlandse een visum vreeg, afstemming vreeg om naar de DDR, dan ben je toch eigenlijk al op voorhand vertochten, want dan je toch geen haast zonder zo'n soort doel naar de DDR. Nou, dus had je die praktiseerden dan door naar de DDR. Het IKV, in die periode is er heel bot een wrouwing geweest, een afstand tussen het IKV, het interkerkelijk vredesbericht. Maar gewoon het kerken, die wilden heel graag contact met het kerken daar. Ja. En dat we in alle kerken die over politiek willen net praten. En wij wonen dat krijgt wel. Dus wij hier eigenlijk dus tussen die kerkelijke contacten en de IKV-contacten weer een hele grote spjald. Ja. En dat heeft altijd dreigend gebleven. Is dat. Letter Ja. hebben ze wel tajoen. Dat ze die kerken, dat ze moesten omdat ze... Nou ja, er mocht geen vriendschap met het IKV wezen. Het moest heel duidelijk wezen. Dus het is binnen wel dingen net goed gaan. Nou ja, daar wil ik het verder net over hebben. Maar die echt heel verschillend. Wij gaan met totaal verschillende instellingen naar die Oost-Europese landen. Maar in Nederland wisten ze dat jouw belutsen wint bij het IKV. Ja. Maar niet een goed week vandaag. Dus een beetje een intelligente stageman die kon dat ik wil weten. Ja. Hoe kreeg je jou toch toestemming om de DDR in te komen? In het begin is dat wel een paar keer gebeurd. Toen hebben ze dat misschien nog net terug. Hoe Nee. gevaarlijk ik weer. Nee. En Helendal onder een is het ik een keer geslagen. Want toen is Herman nog één keer mooi geweest. En wat ik probeer me En zo'n dat reis weet voor te net stellen. waarom. Maar bij de statie wie vanzelf ik net alles logisch. Nee, Zoals ooral. nee, ja. Nee, lang net alles is logisch. En hoe ging zo'n reis? Dan ging je hem daarheen en dan? Spanning, altijd spanning. Vooral bij de Grace. Maar wat voor doel ging je hem bijvoorbeeld? Wat weer het plan? We moesten ik ben één keer bij mijn groep IKV's naar Boedapest West. En dan wie dat zou regelen, dat er in Boedapest kwamen dan ik meestal uit oren Eerstblokland. Ik allemaal decibenten. En dan stelden wij op de verklaring van Boedapest. Ja. Niks op het lief, maar toch formuleren. Het joeg toch wel een meer skippelijk gevoel. We zijn met elkaar op een andere manier dwanden. Ja. Maar deze zaak, en dat sterkte je in je ideeën vanzelf. Ik hoor het nou, het weer geweldige. Maar dan zei je dat we weer daarop een keer ergens in de 80 jaren. En toen weer in wat bij Solidarność in Polen. En toen we met Jan wij zo'n soort ondersteuningscrew van die Solidarność in Polen. Daar begrepen die orenmeesken uit die Eerstblokland totaal niks van. Die hier niks, zij hier onderling geen dingen met elkaar. Dat kwam terug dat wij dat organiseerden. Okay. Het IKV dat organiseerde, snapte er niks van. Omdat ze het net van elkaar wisten of omdat ze net interesseerd winnen in elkaar? Ja, ze wisten denk ik net van elkaar. Ieder wie maar ze hebben natuurlijk in die jaren, die vriend van mij, die Berger, die zei wel vaak van het het hier alle jaar 40 jaar stilstaan. Ja. Ja. Het is ook zo. Maar even waarom, je ging daarheen maar wat voor doel, wat voor plan, informatie verzamelen? Ja, en mensen helpen die er zitten, die willen graag als komst hoe praten. helpen? Nee, Gewoon dat was praten. net, ja, met elkaar praten, elkaar versterken en geven wat van je dwan. En wat wij daarover publiceren of beter net. En nou ja, dat soort van dingen. Wat wij om die vrij te krijgen, soms weet ik nog wel eens, maar de autoriteiten praten of net. Nou ja, dus al dat soort dingen. Ja, Tactiek bespreken. En ik Wat zet de even jongens dan Kasper deden even, als ze jongen, voetballen moesten, tactiek bespreken. ja. En ik zet even deze weer om, ja? Als je het kort krijgt, zei je het, hè?
Wat als het? Als je het koud krijgt, Ja, zei ja, je ja, wat, hè? dat zeg ik het wel. Want dan, die door kan ik nog dicht. Ja. Maar, en door die mensen, ik hier te wijzen, zie je hem? Ja, die meesten wel. Ja? Ja, natuurlijk. Die Eddie Maar die Berger. bent toch ook bang? Maar ja, die Eddie Berger die heeft een functie in het kerken en dan kon ze altijd wat meer. Ja. Ja, want die zei dan, ben even lachen, hoor, dan hè? kwamen wij, mijn koor Ja. en mijn groepje. En dan zei hij, ik heb mijn buurman, de communist, ik uitnodigen, ja, zei hij. Ja, ja. Ja, die kwam net, die woonde net, maar hij heeft hem wel uitnodigen. Maar woon jou als interkerkelijke vrouw wil met een communist praten dan? Nou, dan heb ik niks op zijn hand. Nee? Om ermee te praten, net, nee. Nee? Wij hebben, nou dat is een hele eigenaardige ervaring. Ja. We winnen twee hele aparte ervaringen wat dit onbelangrijk. De Partij van de Arbeid in Friesland, Ja. die meesten van, dat waren dus officiële meesten van de DDR uitnodigen. Ja. Er waren bij de PBR bij de PvdA en die best meesten die ik mij vielden, die eigenlijk een soort het socialistisch systeem verdedigen, wat ze Ja. in der heren. Ja. Wat wij net deden. Wij Nee. waren net zo kritisch over dat systeem als het over zijn eigen oor hier. Ja. Wij waren alles kritisch. Wat weer de woord aan? Nou ja, Welk systeem doogde wel? dat is een socialistische grond. Ja, het verhaal is prachtig vanzelf, Ja. maar de werkelijkheid weer het net. Maar Nee. fijn, Nee. die hier meesten uitnodigen, Ja. officiële meesten, in Friesland. Ja. En dan werden ze, toen ze een joen organiseren met de top van het IKV Friesland. Ja. Ik weer dan van IKV Friesland. Nou, en dat ging heel snel mis. Want wij hebben kritiek op onze eigen regering, maar ik op de DDR. En Ja. dat doet de Partij van de Arbeid kon dat net ha. Nee, hè? Nee, Nee. dat is helemaal misroen. Stelletje salonsocialisten. En toen heb ik weer de sa van ontdaan. Dat is net een goed. Nou ja, sa Onien. dat ik dacht, nou ja. Uiteindelijk ben we naar huis gaan. En er was een van die vrouwen uit de DDR, die heette ik nog Kliemchen. Ja. Dat zeiden. Ja. En toen heb ik die partij mensen bij mij thuis nog uitgenodigd. Peer van uw kant en mij han. Ik zei, Ja. we matten het jaar oor ha. Ja. Dat wij sa oors dit zijn oorstem. Ja. Dan ben je stap dichterbij. Bij elkaar komen doen. Doe net. Nee. Apart net. Ja. Hier met hem weggelijk. Wat? Daar hier helemaal weggelijk. ja. die heeft vaak gelijk, ja. Ja. Wat wil je dan net zien? Ik zal nog één ervaring Ja, van die DDR. ja, maar waarom ligt van hier een anekdote in horen? Kom maar op. dat is anekdote. Dat vond ik de laatste keer dat we er weer. Toen wie het. Er is helemaal nog mij best. Dus dat wie in de lettere tier. Af en toe wat noffelijker weer, maar toen ben we de best. En toen zitten we met een grote groep mensen in de tuin. Ja. En er kwam een orendominee, die ik voor koer. En die weer de hele stad, Dresden, weer erin west om ergens bloemen te keepjen Ja. van een cirkel. En toen zei en die wie hem net slagen. En toen zei ik, je hebben als alle jaar hebben wel bloemen in de tuin, we hebben neem je dan net gewoon wat van die bloemen, maar nee, hij wil echt. Het moest echt wel. En dus ze maar je wel winkels hebben. Ja, die dat doort, dat mocht wel, maar dat is een heel moeilijke dag voor zelf en alles precies bijhouden. En toen kwam een heel peteer van wat nog wel koer en wat net. En toen zei ik, en wat zou er hier gebeuren? Wij weer naar een tentoonstelling west. En dan moesten we toch een smal gangje konden we erin. Om beide kanten stieën om een kaartje te knippen. En als er even naar de wc moest of wat oors, dan wist net hoe smarrig dat er al hier weer. Alles en elk wie net interesseren. En toen zei ik, wat zou er gebeuren als je hem nou alle naar het werk bloemen van uit de tuin meenamen. En je bezwaren dat alles keurig skim weer. Je zo mij elkaar de dingen wat opvrolijken en wat aardiger wezen. Wat zou er dan gebeuren? Ze wisten net wat ik het oor hier. Nee? We hadden net over praten kunnen. Letter het één man met skreun, niet raden, ik zal het nooit vergeten, een hele lange brief, dat er de hele tijd erover nagedacht had en we ze hier de dwangkind, zei hij, en we dienen het net.
En dat wat- soort van dingen. En wat is jouw ze hebben verklaring alle jaar daarvoor? ervoor verzorgen dat ze thuis al hier goed hebben. Ja. Dat weet ik zo. Ja. En vol mijn vrienden en lietse groepen, die hebben het goed met elkaar. Maar de meesten hebben er niks mee. De kerken gaan soms nog wel. Dat ze dagen hier dat die kerken met elkaar dingen hier, maar in groepen. Maar de boeten, de samenleving, daar hebben ze niks mee. En is daar een verklaring voor? Ja, ik denk het wel. Ik denk dat zij hebben haar. Er zullen best wel mensen geweest, de echte communisten, die hebben haar zo net veel, maar dat winnen deze mensen net. Dus die hebben daar eigenlijk net bij. Zoals ik een tijd lang ik net bij mijn meeskip jette. Nee. Snap je dat Dirk? Ja. Maar we hebben net eerst over praten kunnen verder. Nee, Dus ik was stil. zat Jip. Ja. Dat vind ik wel heel apart, hè? Ja. Tja, Ja. goh. Zal ik even thee zetten vast? Wat? Thee? Ja, goed. Ja. En dan weet ik nog het prachtige verhaal van Christian. Dat weet ik, aan het eind van de EDDR-tijd, daar stonden ze op een groot station, stonden ze met het hele perron vol, wacht je op het trein, die het net kwam. Nou ja, uiteindelijk wel. Maar hij zei, er stonden maar helemaal vol. En dan weer er één, en die begon te neurien eerst een echt Duits volkslied. En dan een peer eromheen al hier. En uiteindelijk zei hij, zong dat hele perron keihard alle hier. Hij zei, nou, en dan denk ik, dat is een ervaring. Als ik het vertel, dan krijg ik haast nog de tranen in de ogen. Zo'n prachtig verhaal is dat dan. Wat mensen dan maar elkaar kennen. Ja. Hè? Ja. Dat is schitterend. Komen zulke verhalen letterlijk meer Ja, verjocht? Wat? Komen die nou ik meer verjocht als destijds? Of ben je als altijd... ik hoor dit onderwerp begin, dan komt het me wel weer te zien. Al dit soort dingen. Ja, Maar krijgt een verhaal meer weerde naarmate de tijd vordert? Nou, het wordt er al hier net minder van. Want intussen heeft zelf een heel soort ondervindingen op allerlei meet. En dan juist hoe dingen aankomen kunnen of net in groepen mensen. En bij die zelfs ik van, waarom komen sommige dingen aan en oren gingen gewoon allemaal hier langs de heen. Waarom? En dan beginnen, ja, en nou dat ik alleenig ben, kom ik er meer om terug te denken. Dat is ik het enige wat ik van deze periode sinds ik ken dat beter is als de tijd ervoor. Of beter, een meerwaarde misschien. En wat Ja. levert dat terugdenken dan op? Nou, en analyse en meer begrip? Of levert dat Ja. verhalen op? Dat je verhalen Nou, nee, het levert opheft? vooral op dat ik volle meer de orenkant van dingen zag. Van, ik ben altijd iemand die het heel vaak te gauw reageert ergens op. Vooral als ik lelijk word. Of iets geweldig vind. Maar dan, en dan van de week hiek er nou mijn vriend oor. En die zei, ik wacht je altijd heel lang. Dan zei ik, die is directeur van een wetenschap in een afdeling. En dan zei er, dan zit ik aan, dan komen mensen mij voorstellen of oren dingen werd hij oor. En dan zei hij, ik kom erop terug, want dan wil er net dadelijk reageren. Uiteindelijk zei ik zei dochter dan ik, ja uiteindelijk dochter het. En dan zeg ik, dat zou ik wat meer werken. Ik leer het wel wat beter, maar ik leer het nog net helemaal al. Om vaak te gauw te reageren. Maar de laatste periode maakt je jouw vordering. Maar nou gaat het wel beter. En Er is nog hoop. en ik praat volle meer over mijn mensen die komen. We hebben nou, omdat ik doof ben, hebben we de tafel, zo'n snelle tafel. Zit met z'n oor elkaar en heeft orengesprekken dan wanneer het in een varkamer in een groepje zit. Ja. En elk vindt het leuk dat we over dit soort van dingen praten. Want ik zeg net alleen, nou zeg ik zelf een soort, maar dan wil ik die oren ik altijd jaren. Ja. Ja, daarom zou dat ik wel wat meer dwan maaien. Ja, maar ik kom er haast naar tussen. Mooi. Maar ik ga helemaal net zulke verhalen natuurlijk. Daar ken ik nooit zien op. Dus ik vind het volle boeiender op de vrije dan om mijn verhalen dat je hoort te zetten. Want die stellen niks voor. Nou ja, die dat is natuurlijk onzin. Min komen nog wel. Ik zal even tegen Helly.
Maar dan hebben we zo'n vervelende dag, hoor. Maar zo'n mooie jong. Ja, het is prachtig. Ja, de wing het lezen. Maar ik wil dwaal terug weer toen ik op een boot stapte. En dat weer heel spietig, want dan zit het net noffelijk. Nee. Maar, want dan denk ik, nou, ik stap van de auto op een boot. Ja, maar zo gaat het net. Maar zo'n heel stuk zo heen en weer. Ja. En toen weer het op zijn slimst. Maar ja, ik ben nou weer helemaal opdroegen. Dus kleer. Ja. Eens even kijken. Dit is de theepot volgens mij. Dit is voor het eerst dat ik hier thee Nou, zeg, ik hè? nog kreeg een pot. Ja, nou? Ja. Ik zit Sjen ook hem op een... Hij hem dit nog hier? Ja, die cabine die broeken wij vaker. Oh, die broek je vaker. De inrichting, dat hebben we al een keer liend, hier, ongeskaft en van alles erbij. Ja. Dus het is, het is een beetje een allegaartje uiteindelijk. Ja. Maar Ja. ja. Ik vind het een mooi plak. Ja. Voor 2 weken zei weer Ernst Brusma bij mij, want we praten nou over een volgend manuscript waar ik mee dwaande ben. En toen vertelde ik dat ik die moordje zo hier. Ja. En toen zei hij, oh geweldig, zei hij. Je bent om elkaar wegen. Oh ja? Dat nooit dan net, want jou vertellen alleen maar. Ja, ik ga ik word nou helemaal op. Zo dit samen. Maar ja, ik heb al een heel soort in mijn leven meemaken vanzelf. Dus, Ja. Nou? Ja. En Ja. ik ben de dingen net uit het paard gaan, dus dan heeft het vaak een soort te vertellen. Dus. Ja, maar dat gaat net ten koste van jouw interesse voor oren of voor oren mensen. Want je kan Nee. op een gegeven moment denken van ik ben zo Nee, vol absoluut met niet. mijn eigen verhalen. Absoluut niet. Nee, hè? Nee, want ik maak heel graag, de laatste tijd dat dan mensen komen, dan ben ik al met nieuwe boeken in het wandelen. En dat hier in dat oren kwam dat ik al onder was, de 18. En Ja. maar dan zit ik bij gelijk mensen. Wat voor mensen binnen denken Jimme, zeg ik dan, dit stripje naar macht. En net macht om goede dingen te doen, maar omdat ze dat zelf willen. Nou, en daar komen dan hele peteren uit. Dus dat doe ik een heel soort. Dat Ja, ik hè? oren vragen van lees, ja. En ik zeg altijd, elke bezitter die smiet voor mij ook wat op. Dat is altijd zo. Gaat het volgende boek ook weer om macht? Wat? Gaat het volgende boek ook weer om macht? Nou, dat komt er echt in voor. Dat gaat net alleen nog hoe het mag, maar dat gaat er wel. Het komt er één persoon die dat wil. En dan denk ik, ja, de mat wordt om mensen mankeren. Ja, dat is echt. De mat wordt als ze dat willen. Maar als ik dan met iedereen over praat, dan zeg ik net wat ik er zelf van vind. Nee, dan vraag ik van, wat denk je hem? Van, Ja. wat leuwen je hem nog? En nou ja, net zo in het wilde waai, maar dan ben we ergens oren aan de gang en dan denk ik, nou kan ik dat mooi even vragen. Ja, dat dacht ik een hele soort. En dat dacht ik, stond Herman net maar eens volle meer, Ja. als toen het er nog wel weer. Dan weer er altijd wat. Ja. In die tijd dat hij die Alzheimer had, dan hebben we een skofthond, dan woer de laatste simmer dat het er weer. Dan hier er in één keer in de halle dat er alles nice als er dan de kerkenklokken, ja, dan woerde het kerken. We gaan lang net al het ik al nog minder, hij ging enkele keer nog eens naar een oorverhaal. Maar dan ging ik maar, want ik denk, ik ken die man er net omzweven laten, want dan wist er net meer waar de ziet. Dus dan ging ik maar. En In die hele mooie grote Martini-kerk? nee, in de Roomse kerk. Oh, de Martini-kerk is een protestantse? Ja, Oh, sorry, dat weet ik even naar wijs. de Roomse kerk, de Franciscuskerk. Bij het Titus Brandsma Ja. museum? Ja. Oké. Nou, en dan, ik ging er eerst die nog, maar ik denk vooruit, ik kan die man net alleen nog letten. Dus dan gingen we de tiare heen. En dan zitten we er gearmd heerlijk in een bank. Ja. En dan zie je er een oren. En dan bezocht hij nog om te volgen wat er gebeurde. Hij koerde eigenlijk net, we hebben dat weer ontroeren, omdat Sjen dat er daar op het puntje van een bank en dan Sjen. En dan, en ik zeg dan naar hem en dan denk ik, dat oren, dan deden wij niks oors, dan denk ik, nooit ben ik me meer bewust geweest van zien en mijn situatie als in dat soort oren. Dus weer er altijd wat. Ja, mensen, er moesten weer wat eten, net wollen en van altijd wat. En dan zie je het zo en dan dacht ik, wat hoor ik verschrikkelijk van die man. En nou ja, dus wist wel dan, en nou doe ik de eerste keer weer eens naar het kerk, een keer Nijsan,
Nee, dat hij er net mee weer rekken. Ik voel slijn van de wezen. Ik ben dadelijk weer uitgaan. Ja? Toen voelde het al hier op me. Ja. De kilte? De herinnering daaraan. Nee, nee, maar echt van... dat het hele gemis in één keer... echt, oh ja, het is echt vreselijk. Nou, vreselijk, nee. Dat kist eigenlijk ik net zeggen. Maar wel onverwacht. Slimmer dan dat ik verwachtte hier. Ja, heel mooi. Ja. Maar het waren eigenlijk hele goede oren voor ons. Dat hij dan heel bewust wist van de situatie. Maar ik hoe volle als het van die man houders. En ja, echt heel mooi. Ik zeg jou kwartling zitten in Tjerken. In de Martini-Tjerken. Ja, hoe wist jou dan dat ik dat weer? Want dat zei die man van die Jan, die zei dat al. Ja. Maar hoe wist jou dat dan? Nou, ik hier was een foto van jou, jongen. Ik wist wel waar Arie van der Meer is. Nou ja, maar het valt me dan toch op. Ja, dat je dat witte. Ja. Ik kon hem toen net zo gauw net met vregen. Want ik denk, hoe kan dat nou? Ja. Nou ja. Wij winnen daar voor opnames. Ja. En toen zeg ik jou zitten Ja. in dat Tjerkenbankje, alleenig. En toen kreeg ik wel begrutje met jou. Ja? En misschien is dat gewoon het beeld wat ik hier, omdat ik wist Ja. van... Nou, jou- begrutsen hoeft net. Nee, maar jou ziet in de Ja. sa Ja, lieds te wezen. ja en- maar ja, en- ik krom vanzelf. Ja, maar je zit niet Ja. in Ja. je bent geen onderdeel Nee, van dat feest daar. nee. Maar ik ben heel vaak geen onderdeel ergens van. Ik ben toch wel echt een taskoper. Is dat een eigen keus Nee. op dat moment? Nou, omdat ik dat toezie, dat weer omdat ik bij dat discus zit van de AVOEK, Ja. met die boeken. Ja, Dus daarom wie ik pas online ga ik pas zitten. ja, ja. Maar eenzelfde verhaal heb ik dus met Christhond en dat weer eigenlijk wel heel eigenaardig. Was dat jij? Ja. Ik wil alles jaren. Nou, het weer 1 of 2 weken van Christ, de laatste keer. En, De laatste keer met Herman. Nee, alleen. Toen ben ik sorry. alleen. De Oranje. oude Christ, ja. En ik dacht, er weer in Martinuskerken hier ze, hoe heet het ik weer? Lessons and Carols. Ja. En dat is dan zo'n Engels programma en er werden leerten zongen en sommigen er binnen peer die kist dan maar elkaar zongen als dat was. En dan tussen terug werd het oude, uit de Bijbel het oude Christverhaal verteld. En ik heerde die maas ik er heel tijd over nagedacht. Ik denk eigenlijk als ben weer Christ, dat weer geweldig. Warmte, de kerken thuis, alles weer mooi. We kregen remmenboeten wat we nooit kregen. En nou ja, allemaal bijzondere dingen. En nou, het was één zaligheid. En dat is nou nog altijd heel gezellig. Maar bij ons band praten wij net alle jaren over dingen die mij wat het leeuwen onbelangt. Praten wij eigenlijk zelden met ons band. Nog wel eens, maar elk apart dacht ik nog wel eens als het uitkomt, maar net zo'n soort. Ik rop het net op en ik vind net dat het nedig is, maar als ze erover beginnen, ja, dan nog we. Nou, dus dat is nou heel oors, gezellig, maar een heel oors soort feest. Een wereldlijk feest. Ik dacht, als ik nou goed naging, dan is er eigenlijk... Wat is er eigenlijk nou nog van oor, dacht ik. Ik wil langzaam vanzelf dat ik heb me nooit uitschreeuwen laten bij de Roomse kerken. Maar bij het instituut heb ik niks. Helemaal niks. En ik heb, wat nog oor is een eigen leeuwen. En ik weet net of het weer is, maar het bevalt me wel. En, maar dat heeft niks met dit alles te krijgen. Dus ik dacht, laat ik daar nog van de media maar heen gaan. Ik heb niks oors van jou, het bijzonders, en ik ga erheen. Het wordt net lang, dat weet ik nog een argument. En dan kom ik laat, want ik ken net wachtje, dus ik kan er net zo lang zitten tot het begint. Dus ik kom op het nipperke. En toen wie het ik zag, dat vaste stik bij al die stwellen, dat weer vol, en verder weer in de gymmeesje. Dus ik zie het alleen nog in de bak, maar dat weer dus net uitzag, maar dat valt. En dan begint het. Nou, aanvankelijk rekt het mij totaal net. En er begint een vrouw die leest dan heel iets stukjes uit het Bijbelverhaal. En dan in één keer kan ik net zeggen wat het is wat dan taslacht ergens bij mij. In één keer, die oude worden 100, ik kon ze haast uit de hollen van dat verhaal.
En dan in één keer dan biffen bij een stik. En dan denk ik, wat is dit nou eigenlijk? Van, het is vanzelf net, het is vanzelf zodat Jozef en Maria, die binnen gewoon te jaren op bed was en een mensje binnen. Waarom is het dan zo bijzonder worden? En toen, in één keer dacht ik, het is vanuit de eeuwigheid, daar is er een soort mattenwest, een drangwest om mij te dwan in een gewone skiertnis. En ik werd ik dacht, als dit straks ouder is, dan moet ik als een gek naar Hoester gaan. Ik moet met mij net in praten en ik moet naar Hoester. Om het op te schrijven. Wat? Om het op te schrijven. Nee, dat hoeft net. Maar ik wil net met mij in praten. Om erover na te denken. Nee, ja. Na te denken. Ik ben het nooit helemaal kwijtrekken. En, maar het weer zoiets van, en dan denk ik, het kan alleen gewoon verbeelding wezen. Want mijn verbeelding werkt het vanzelf ik altijd wel. Dus die mogelijkheid had ik altijd niet. Maar ik beschouw dit totaal net. Ik zou nooit zeggen, dit is een godservaring of zo. Maar ik snap de conclusie net. Jo zei ze, het christendom had een hele groot gevoel, gewoon een sterk gevoel van wij moeten mooi doen in die skiernis. Nee, vanuit de eeuwigheid, zeg ik, Ja? is er een, ja, laat ik dat maar zeggen, een soort, ja, dat dacht ik op dat moment. Ja? Die wollen maaid van onder gewone geschiedenis. En dat moet dan via een oor meisje gebeuren. Het kan alleen nog maar, Daarom had ze als Jezus er in een het God leven is, geroepen. kan het alleen nog maar via meisje komen. Er moest een mens zijn, Ja, oors kon ze anders net kan mooi het doen in de net. Nee, skiernis. oors kan het net. Ja, Oké. Ja. Dus Jezus is een betochte constructie. Nou, dat weet Oors ik net, maar toe het christendom net. misschien Nee, maar in betocht. die Ik zou dat theorie- wet nooit nemen. Betochte constructie, nee, dat past in dit verhaal net. Nee? Deze wet, nee. Zit ik nog iets op Ja, daar vind ik het dan weer... nee, daar is het voor mij toch te belangrijk voor. Het weer toch een belangrijke ervaring. Maar Nee, maar Jo zei ze, het christendom moest een het mens... christendom, daar heb ik het net over. Ik heb het net over het christendom. Dat zit van slaan boeten. Ik heb het over het besef wat op dat moment misschien wel niks vaststaat, maar wat voor mij doe weer. Dat er, ik zeg altijd, laat ik zeggen, ik maak je er zelf, laat ik er maar beginnen. Ik maak je er een soort merken van. Ik zeg, als we de Bijbel lezen, dan begint het met Gods geest, het was woest en ledig en donker en Gods geest zweefde over de wateren. Ja, dat Nou. wie hier op een vlieghuis. Nou, daarom. Ja. God, en dan zeg ik, ja, en die geest, die het peert met dat wetter. En doe kon de tijd binnen worden. En doe kon die, er weer eerst alleen nog maar energie. En als energie om nergens in uitdrukken kan, is het leegte. Maar door het wetter peerde mij het wetter, kon die energie die kon een kant uit en toen is de tijd binnen. Dat is waar ik, het is een merken en... maar ik vind het zelf wel, het bevalt me wel om dat er een beetje in te houden. Ja. Maar Ja. maar ik weet niks zeker. Nee. En daar past dit verhaal in. Die eeuwigheid, die mat op een of andere manier tiert worden. Dat en ik denk, daar is dit verhaal, die had er ik bij. Ja, ja. De eeuwigheid mat tiert worden. Ja. Ik probeer hem te snappen. Ik vind hem vrij ingewikkeld. Ja, dat is ik. en nog moeilijker is het om het te vertellen. Ja. Dat is nog moeilijker. Ja. Wat het eigenaardige is, ik ben eigenlijk een hele nuchtere figuur. Ik ben heel rationeel aan de ene kant. En van de andere kant ken ik volle meer ik als vroeger. Terug dingen rekken worden. Ik word gauwer ontroerd als dat het vroeger het geval was. In het Fries hebben we net een mooi woord voor ontroerd. Nee. Dat hebben we net. En dat mis ik heel vaak in mijn verhalen. Maar goed, ontroerd. Ik heb het één keer... Hoe kan het dat je vaker ontroerd worden? Is dat... nou, ik ben sowieso... Sowieso ben ik een stuk van mijn liekwicht kwijt. Ja. Nee, dat Herman er net meer weer. Dat is het. En daar red ik me goed mee. Dat net. Maar
Daar komt het van. En vind ik. daardoor rijd je sneller, ja, rijd je ja, snel uit ja, balans. ja. Bij mannen is het heel vaak heel verklaarbaar. Hè? Oudere man nu word ik emotioneler. Oh ja? Maar dat is echt voor een pad gewoon biologisch. Omdat Ja. die de testosteronproductie neemt al. Dus hun mannelijke Ja, ja. driftens is men helemaal. Ja, ja. En daardoor wil je sneller oordienen. Ja, zo kan het. Maar ik weet net dat het bij vrouwen niks Ik weet is. het niet. Ik weet het Nee. niet. Ik heb hier niks schelen over het zeggen. Nee? De Nou, biologische verklaring die doet er net aan. Nee, ik heb hier niks schelen. Ik vertel hier. Nou, dat weer dus in 2006 op een joen van Peerske. Ja. Er weer een band thuis, maar alles lijkt nog te slepen. En ik weer betierd wekken. Ik ben altijd betierd, dus ik de deur uit. En ik groen zond Herman net met goed weer. Dat begon in 2000. Ben ik allemaal vergeten, dan lag hij nog in bed, ben ik begonnen de hele Gisbert Japiks leren uit te rennen en weer waarom. Ik denk, ik moet energie houden en we moeten het leefbaar houden en het moet leuk blijven, zolang als het kan. En dat dacht ik nou nog altijd, allemaal eerst dat stikken rennen. Maar fijn, dus dat doe ik 2006 en dan kom ik op Gisbert Japiks leren en ik word het terug ik zeg dan altijd maar, een energiewolk wilde ik gewoon tjen houden op het dik. Gewoon je rennen. Ik stier alleen nog, ik stier. En wat ik nou letters zei, ik heb het 2 jaar, ik heb maar net één wat over zijn. 2008, de voor Peerske weer, het ben thuis en kon ik het gewoon vertellen. Het was alleen nog dat. Ik wilde steen houden. En ik dacht, daarna dacht ik, het weer goed. Ik bleef staan. Ik joeg me net oor, maar ik vond het net slim. Meer weer. Ik probeer het me voor te stellen, joh. En, Ja. gewoon fysiek. Het Ja. is echt fysiek Ja, zien ik kon echt even net verder. Het was een hele gewone dag. Omdat je wat. Helemaal geen Omdat je het zwaar, zinstand maar wat- viel ja. of omdat je Gewoon, zelf ik net zit er meer- maar een energiewolk, dat zeg ik dan, maar Ja. er was niks te zien. Alleen ik voelde het. Ja. En ik zei, ik verzette me net en ik joeg me echt net oor. En dat weer. En je had het 2 jaar net over praat. En 2 jaar heb ik het net over praten kennen. Maar wollo nooit toch? Wat? Maar wollo nooit toch? Ja. Maar ja, ik weet het net. Dus ik hou het nuchter gewoon. Ik weet het net. En dat hoef ik hoef het net te weten. Johan ik is een verhaal van mij jaren, hè? Wat? Johan ik is een verhaal van mij jaren, hè? Ja. Dus ik zou vertellen, ik heb Mooi, zo'n verhaal. mooi. Nee, dat is heel goed. Maar Johan dit even naar de volle maan als je. Oh, ja, want ik zei al, nou, Denk nog het is van de mannen, dat zei ik al. Maar Sjen, Oh, wat prachtig. is je net mooi? Oh, prachtig. Nou, ik zei, verdorie, en de meisje dat net mooi. Want waar ik in bed lig, dan ken ik altijd jongens en nachts de mannen. Ja. Dus dat volg ik altijd. Ja. Oh, wat prachtig. Ja, mooi hè? Ja, prachtig. En volgens mij gaat dit Dat de we hele dat nou nacht- nog mooi meisje. Het is een gouden Johan. Ja. Toch? Ik moest even aanwasken, Oh ja. want anders dan is de thee net lekker. Ja, prachtig. Ja, maar mooi dat jou nou even wat vertellen. Dat heb ik praat volle meer als ik nou te alleen nog ben. Als, Ja. Ja. Ik in jezelf dan, als je alleen thuis binnen? Nou, ik wel. Ja hè? Ja. Ja. En viel dat vreemd? Of moet dat ik wennen? Of je dat is vanzelf? niks. Nee, dat is goed. Ja. Dus ook, ik heb eerst zo'n in Balzertweg en die komt altijd een 10:11 uur en dan komt er nog altijd even een bakje koffie helpen. Dat is Ja. altijd heel leuk. Heel zorgzaam altijd. Ja. Ja, prachtig.
Alsjeblieft, wil je ook zoeken in het thee? Nee, hè? Nee? Maar wat leuk dat we nou de mannen ik nog even zien. Prachtig, hè? Ja, prachtig. En van de morgen zei ik het nog, al was spietig nou. Ja. Ik heb ook zo'n verhaal over energie. Ja, Weet ik net van weet wat ik in mijn mat. oh ja. Ik moet erbij zeggen, ik leeuw helemaal net. Nou, ik ken net zeggen dat ik lul. Ik weet maar- net dat Marjolein te mooi had, ja, dit. Maar ik woe dat maar Ja, even als ik wil de startpunt eens gradiëren. even neer. Ja, gradiëren. Ja. Toen leeuwde ik trouwens nog wel, want ik ben er wel Wat? mee op. Toen leeuwde ik nog wel, toen dit verhaal gebeurde. Ik wie 12 of 23 hier, denk ik. En ik lag op bed, op mijn kamer. Ik ben op mezelf, ik ben Ja, student. ja. Ik ging even zitten. Wettig, ja. Ik ben student. Ik ben... Student, ja. Ja. Ik ben op kamers en ik lag op bed. En ik ben net dronken of ziek of wat ik maar. Ik ben Nee. gewoon nuchter. En ik lag midden in de nacht op bed. En ineens viel ik dat ik echt zo een eindje omheen ging. Totdat ik zeg maar zo'n eindje boven het bed lag. Ja. En dat weer een soort droom of een ervaring. Ja, of wat ik ja, maar. ja. En toen begon ik me dat te realiseren. Dus ik dacht, ik moet het lucht ontwaan. Ik moet zien wat er aan de hand is. En toen merk ik dat ik gewoon helemaal niet meer bij mijn eigen lichaam kon zitten. Zo. Maar ik kon niks meer besturen. Nee. En toen ging ik verder omheen en verder omheen. En toen ben ik helemaal opstegen. Tot onder... Echt weer? Nou, ja, dat weet ik dus Ja, net. nee, Ik bedoel, maar ik dan neem het ervoor. maar alsof Dan het ervoor. realiteit is. Nou. Maar als dat nou een droom of ik neem het maar een ervaring. Ja, ja. Ik kom helemaal boven bij het plafond. En toen kon ik mezelf lezen. Ja. Ik lag gewoon op bed. Ja. Daar lag mijn lichaam. En daar kon ik dus net meer bij Een komen. soort Want ik lag daar uittraining. boven. Ja. En toen ben ik heel stadig glieden. Ik zag via het plafond naar de andere kant van de kamer. En daar had ik skoft hong. En ik kon mezelf daar lezen. Ja. En na een skoftje ging mijn doorriepen. En er kwamen een paar meisjes de kamer in. En die rond naar mij, die daar op bed lag. Nou. En die bogen hem oer mij. En die begon van alles te doen. Ik weet net, ik kon dat net goed zien, want ze staan om mij heen. En die ben een skoftje maar mee bezig geweest. Een kwartier of zo, ik weet niet precies. Nou. En toen gingen ze weer voort. De deur weer uit. En ik hong aan de andere kant van de kamer. En op het moment dat zij de deur uitwinnen, glied ik heel langzaam weer om. Tot ik weer boven mezelf kwam. En toen ging ik zo weer rug naar beneden. Tot ik weer in mezelf was. Nou ja. Apart, hè? Ja. Nou, En dat toen is, kwam ik- dat toen is kwam nog ik- wonderlijker. Toen kwam ik bij, zeg maar. En Ja. toen kon ik mezelf weer. Dus toen had ik het lucht onder in en dan ben ik al rijnkamer. Want ik wie even helemaal confus natuurlijk van Ja. wat is hier gebeurd. Ja. En, maar dat is eenzelfde soort energieverhaal. Ja, waarvan nou. ik helemaal net weet. Het Nee. is net dat ik dat nou... Ik vind dit nog een vol wonderbaarlijker verhaal. Nou, als je Ja. bent op straat stil komen, dat ding. En dat Nou is ja, maar dat weet ik. Ja, wel eigenaardig, ja. ja. Maar ik wilde net liet ik zien bovennatuurlijke noties oplezen of zo. Maar ik denk, ja, het weer zo. Ja. Ja. Ja, maar ik kom Maar even toch- naast je zitten. Maar koestouw die mensen die de West hebben de letter wel over vertellen? Of is dat net meer? Welke mensen? Hoe? Nou, dan zaten de doorgeëpen en dan Ja. koest er maar de letter maar die mensen daarover praten. Nee, maar die mensen die kook net. Dat die wie koesten dat net. wie dus Oh, dat dat wie jij- dat onderdeel jij van die bij het verhaal. ervaring. Oh, Ja, zo. dat wie onderdeel Ja. van die ervaring. Ja, Er ja. kwamen dus Ja. mensen binnen. Maar hij heeft er sowieso mijn oren daarna over praten. Jawel. Ja. En ik wil wat scruten eerst, want ik rond er zelf ook wel Ja, van dan wat denk maak ik, ik hier ja, mooi. wat zullen ze van mij vinden? En nou ja, en mensen die niet religieus binnen, die zeggen voort van, dan is de Heer maar daar bezig geweest. ja, Nou, die- zeg maar Ja. En er ben een psycholoog die zei van, oh nee, maar Bart, dat is gewoon een kwestie van wat er Oh, in ja. je hersenen gebeurt. Dat, Ja. dat jij even Ja. wat Oh, ja. gebrek aan bloed voor horen Ja, hebben. zo. maar weet, En ik weet zelf ook net, Nee. ik loop totaal net eigenlijk in, ik ben heel rationeel, dus ik loop Ja. eigenlijk helemaal net in dat soort buitengewone energieën. nee. Maar ik weet dus ik net altijd nou ik neem het dan maar een ervaring, maar Ja. misschien is het echt wel een domme droom geweest, een hele simpele droom. Maar Ja, je weet het het net. viel als iets hoors. Maar
Nee. Nee, het is ook goed om er net meer op te lezen als dat het de ervaring is. Het is toch ik het ik zit heel nul net dat dat een godservaring is of zo. Dat zal ik net zitten. Nee, maar het is wel heel eigenaardig. Ja. Ja. Maar je had het twaaien net door te praten. Wat? Je had het twaaien net door te praten. Nee, dat is toch weer hier wel impact wat ze dan zitten zitten. En had het ook iets verhoren ergens? Vanaf dat moment dat je de rekening mee hadden dat ze ook iets vaker Nee, gebeuren kennen? nee. Ik zeg wel van, het is wel, ik heb wel altijd nog een heel soort energie. Dus misschien heb ik doe voor de rest van mijn leven genoeg gekregen. Want Ja. ik heb nog altijd een heel soort energie. En, Ja. Die had ze toen zo in je blaast. Die ja, energie. wel wit. En één keer genoeg en dan was het verder maar meer redden. En daar hangt net een labeltje bij van hoeveel hier dat geld daar hoest ik net een verklaring van Jan te Nee. kennen. Dat hoeft net. Nee. Dat weet ik wel zo. Ja. Maar daar heeft gelijk, ik hoorde 2 jaar net over praten. Want toen zei Herman net erbij, toen zei waarom heeft dat mij dan nooit verteld? Ik zei, ik hoor het gewoon net. Nee. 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 Dat weet ik ook niet waarom net. Nee. Nee. Is man is weer voort. Hm? Hij is weer voort. Ja, maar misschien komt er nog wel een keer. Ik denk het wel. Ik heb verwacht dat het hier een jong koord had zo'n het is net zo. Justerjoen hebben we het koud gewoon. Ja? Ja. Daarom hebben we nooit wat extra kachels, want ouder dan nacht weer koud. Weer Ja, echt ja, koud. ja. En toen Dat- waaide het heel hard. Dat is net echt fijn. Nee, en het waaide heel hard. Dus het Oh, zie je ja. hier, al die kieren. Ja, En ja. dat weer echt wel... Nee, dat is niet echt leuk. Nee, dat weer Nee, net nee. echt noffelijk. Nee. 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 Maar ik denk dat we het vannacht net koud krijgen. Hm? Vannacht krijgen we het net koud. Nee. Nou, dat is mooi. Ja. Nee, dat is net echt leuk. Nee. Nee. En wordt het ik vermoeiend, nee, want wil je meer, zeg je meer ik een burger worden, 4 jaar achter elkaar. Ja. Het is maar goed dat ik naar het waarde ben. Ja. Hoezo? Nou, als je misschien helemaal uittel. Ja. Dat zou kennen. Maar misschien gaan we vannacht wel sliepen. Ja, dat ken ik nog. Als we eens nog, dan gaan we sliepen, hè? Wat? Als we Ja, eens nog, dat dan weet gaan we sliepen. Ja, ja als ik denk van nou dan moet het uitwezen, dan zeg ik het wel even. Ja. Maar wat je zegt, ik wil gewoon even een hele hoeken lezen, dat Ja. ken ik. Ja, zeker. Ja, meer hoeft dat denk ik net van. Ik ben heel vaak als ik naar bed op bed ga, dan dat ik aan een oor geslepen en dan wekker word. Ja. Heb ik heel vaak. En meestal sliep ik daarna al gauw weer in, maar net altijd. Nee. Maar ik sliep goed, gemiddeld genomen heel goed. En wat doe je dan in de nacht tot je wekker binnen? Ik ga er net uit. Nee? Daar heb ik niks aan. Nee. Dan Waarom? praktiseer ik wat. Ja. Dat is altijd genoeg. Net even naar boeten en die nachtgeuren roeken en zo? Nee, ik dacht het net. Nachts dacht ik, wakker raak ik net uit. Net gauw. Heel enkel ging ik naar onderen en ging ik lezen, maar zelden. Maar meestal sliep ik goed. En dat is geen angst? Wat? Dat is geen angst voor de nacht om eruit te komen? Nee. Angst? Nee, angst heb ik net. Nee? Ik hier verwachten dat als Herman er net meer is, dat ik dan bang ben of zo. We hebben onder ik nou een pakhuis, want wij hier vroeger een grosseerderij. En dan denk ik, doet het nou gewoon thuis weer. Dan dacht ik, nou, als ik hier alleen nog wel moet, ik vind dat pakhuis alleen nog al. Ik ben nooit één nacht, stond ik alleen nog ben ik bang ben. Nee? Nee, wil ik dat wel verwachten hier? Ja. Nee, net één keer. En daarvoor ik net. Tiens, Nee, Herman. toen Herman er nog weer ben ik nooit bang geweest. Ik net doet hij slim zie ik weer en Nee, op het doel nee, rekken. nee. Het weer echt... hij had nog 4 maanden had er nog in Bloemkamp West. Omdat ik hier in Holland, hij zoet al de laatste dag thuis beloven. Ja. Maar hij net alleen nog dat er heel dwars weer. Hij boer helemaal niks meer onder de douche net. En niet net bij tafel komen te eten. En nou ja, dat was. En vroeger hier toch ook altijd alles zelfs besluiten. Ja, dat weer zo. En, maar het werd gevaarlijk. Hij Ja. pakte me daar vast dat ik mocht dan net voortgaan en dat soort van dingen. Maar dat leek me al haast reden om bang te worden, of net? Ja, dat weet ik net goed. Dus toen hebben we in die zin ingrepen. Toen zeiden ze, nou komt er alle dagen in. Ja, jongens, dat houden we 2 weken vol, maar dan is het uit. Er ben het maar in en boos en de rest die ben het overal
En net is in de provincie, dus dat is te gek. En alle jaren werk. Dus toen hebben we werkmaker van Bloemkamp. Heeft hij nog 5 mannen, heeft hij er nog best. Hoe wie dat? En daar ben ik alle middags heen gegaan, Ja. met de laptop. En het moment dat er heen ging, ik heb hem er al op mijn manier bezocht op dat te reden. Maar daar reageerde hij totaal net op, maar dat ging ik langzaam heen, denk ik. Want de diablikken doet er daar, hij verzet hem op het moment dat hij erheen ging. Er kwam een verpleegkundige bij hem, daar in Bloemkamp, die had even met hem praten, die had hem bij zijn kamer gebracht. Hij had nergens meer over praten, helemaal niks. Hij was hem totaal net bewust dat hij ergens anders weer. En dan kwam ik middags en dan ging ik weer voort en dan zei ik eerst heen nou, ik zei ga even naar de orenhoes en ook de was geven en zo. Oh, nou goed, zei hij. En de orenmaas middags week op weg. Het is net met hem teruggekomen, dat hij er weer. Daar ben ik heel blij om. En kon hij jou toen nog? Ja, hij heeft me toch tot de laatste dag kennen. Ja? Ja, dat wel. Hoe, Maar hij weer daar lekker dwars. Koorde dat zezen of Nee. vernamen jou dat? Ik vernam het alleen nog 2 dagen vastzien, want hij zegt je er al nooit meer on. Toen hij weer, ik net, hij zegt je nooit meer echt on. Hij zegt nog, zei nog eens een paar woorden. En dat weer dan. Het allermooiste weer nog, hij is heel december erheen gegaan. 12 januari is weer hier. Je hebt hem nog een dag thuis gehad. Hij wist eerst dat het thuis weer, maar dat woonden wij dan. Ja. En we brachten hem jongens weer om, mijn oudste zoon en ik. En toen zitten we daar en toen zei Usop Bouke wie dat. Hij zei tegen hem, wat zit hij nou het meeste dwars, zei hij. Nou, ik zei, dat is veel moeilijke vraag voor hem. Maar wij houden dus allebei de stil. Dat was al geweldig dat we dat deden. En toen zei, en op eerst zei Herman toen, het geheel van het niet willen. Toen dacht ik, dat was het precies. Hij heerde dus wel terug hoe dwars die weer, maar hij kon er net meer doorheen stappen. Hij kon mezelf net meer ompakken en zei, dan dacht ik dit weer. Het geheel van het niet willen, zei hij toen. En toen 2 dagen fascineerd, toen weer al ziek. En dus toen ben ik mijn medicijn opgehouden. Hij hier iets van kanker, ik zie bloed in de urine al, dus het is net goed, maar dat hebben we net met om de ziekje litten. Pijnstillers kregen en toen kreeg ik longontsteking en toen zeiden wij nou geen medicijn meer, nou houden we op. En toen ben ik dan ging ik een Maasik heen en dat weer een paar dagen fascineerd. En hij leidde nog op bed en ik boogde me zo over hem heen. En toen deed er, als in wonden, die er nog één keer gewoon zijn eigen helemaal naar me iepen en dan laker over zijn hele gezicht. Nou, als we het maar van 25 jaar, ja, dat was geweldig. Ja. Dat was echt geweldig. Ja. Dat nog 1 minuut, toen dat weer het auskeer. Ja, toen weer door. Ja. Ja, echt heel geweldig. Dat toen even koor. En die 1 minuut, ik wist net hoe kostbaar dat dan is. Ja, dat wist misschien wel. Nee, ik weet het net, maar ik probeer het me Is voor het- te ja. stellen. Ja. Ja, dat is echt geweldig. Het geheel van het niet willen. Ja, En dan dat in zijn- die laatste minuut Ja, ja. daar toch nog doorheen komen. Ja, zeg maar, ja. Toen ben ik er terug heen gekomen. Ja. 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 Het geheel van het niet willen. Dan... Ja. Wat een machteloosheid. Ja, ja, Wat verschrikkelijk. ja, dat is het dan, hè. Ja. Kon je dat oorlog vernemen? Dat hij Nou, hij had de eerste jaren dat er, wie het eigenlijk nog heel goed te doen. Ja. Dan zei hij zelf altijd wel, hij hield heel lang net terug wat er met hem weer. Hij had er ik nooit naar vregen, wat is er eigenlijk met mij? En wij zeiden het ik net. Maar we wisten wel dat het net goed weer. En dan, de eerste jaren zei hij alleen nog, nou ja, er is wat met mij, wat zei hij dan? Ik weet heel vast niet, nou ja, dan weet je wat met zijn geheugen. Hij heeft er altijd een vaste zin van. En, maar dan op een stuit, dan komt de periode dat hij zei, ik heb altijd verdriet, zei hij. Ik heb altijd verdriet. Dat weer net zo, dat er 24 uur verdriet hier, maar dat weer de dreigste periode. Dat vond ik ook verschrikkelijk. Dat ging hij dan toch alles heen. En dan, maar het weer net zo 24 uur, want hij kon altijd nog lekker eten. En we konden nog lekker bij mijn situatie naar de televisie zitten. Dus Jen Steve naast elkaar op een bankje. En dan heren we, dat zeg ik nooit vergeten, dan weer de herdenking van de deer van
Michael Jackson. Ja. En dan zitten we naar te Shen. Dat soort dingen vond ik prachtig. Maar van Maastricht, die vond ik altijd zo geweldig. Maar die muziek, André Rieu. ja, geweldig vond ik dat. Enfin, dit weer dus, maar, nou, en dan zit dus naar te Shen. En dan zei je, naar verrepenteerd, zei ze mij, heeft nou hier ook een taak? Zei hij dan. Hij vroeg heel vaak of ik ergens een taak had. Ja. Nee, zei ik, het is in Nee. Amerika. Oh ja. En skijt je dan naar lachen? Of Wat? waar, begon je dat te luisteren? Dat of- kon nog heel goed hoor. Om laken, want dan Ja. dachten dat ik grappig weer. Ja, dat vond ik altijd prima. En en kon dan- je daarom luisteren? Ja, ik kon erop luisteren, tegelijk. En dan maar even letten, toen zei het je mij... Vies nou eigenlijk wel dat ik er in deze kleren bij zitten kan, zei hij. Ja, ja, ja. Zeg ik het dan, ja. Ken je... Daar kom je net doorheen als... Nou, nee, dan Als gaat het nabije de persoon. sa in op zo'n manier. Dus ik moet maar zeggen, het weer net altijd droevig. Dan zie je het er echt. Hij ziet het bij die Michael Jackson en dat er dan vregen van die, of er bij die kleren bij zitten koor. Ja, dat is geweldig dan vanzelf. Ja, en dat is Het dan... is tegelijk ontroerend en de master omleidje, tegelijk. Ja. Ja. Wat ik me het mooie daarvan ik wil voorstellen, van, Ja. van zo'n moment. Maar je bent beide volstrekt machteloos. Ja. Hij is machteloos, Ja. hij Ja. komt net uit die Nee, vrouw. nee, En jij bent machteloos, ik want ken er niks op van. Nee. dan ben je dan het helemaal... Nou ja, dat wie gewoon dat zo. Dat weer zo. Ja. Ja. Ja, nou ja, zo is het. Maar ja, al met al, het weer net een minnetiert. Nee. Nee. Ik kreeg van Wieke de Haan, Wie? Wieke de Haan, Ja, ja. kreeg ik het manuscript mee van de Oh, ja. brieven tussen Marga, Klaus Ja. en jou. Ja, Mag ik daar een heel stukje van voorlezen? jawel. Ja? Ja. Want dat vond ik heel mooi. Ja, ze vregen al, dat is ik zo. Of zo die Ja. tekst vast hebben mocht. Ja. En dan ging jouw taststemming van jou toch? Of net? Wat? Wat? Dat mocht toch? Ja, zeker. Tuurlijk. Straks lees ik elke tijd die wol dan, kind lezen. Ja. Ja. In september komt dit uit, hè? Ja. En wat ik zeg... je schreeuwen hier om Marga. Je schreeuwen naar elkaar. Ja. Zij had een man verlenen, jou had een man verlenen Ja, in ja, dezelfde dat is wel periode. heel apart, ja. En dan schreeuw je op een gegeven moment dat je een verhaal schreeuwen haar over Herman. Ja. En dat stukje dat ga je hier opschreeuwen. Werd er het meeste leest van hier. Het had, en dat vond ik zo mooi, het had een dramatische skintme. Het gehiel van het net wollen, daar is hij weer. Ja. Het gehiel van lichaam en geest, dat hem in haar fatale geerwerking machteloos maakt. De vrouw had er in vertiezen, het wisken te sporen, brek te worden. Of is er helemaal geen vrouw? Is er alleen maar chaos? En chaos die het niet tas uit. Net die van het eerste begin dat alle leven uit vat komen zoeken. Maar die van de eind als alles starig stiet. Waarom naar de leegte en de tjusternis. Ja. En dat vond ik heel mooi. Ja. Omdat Ja. Zo is het dan. eigenlijk zegt jou, er is geen vrouw meer dan. Nee. Want de vrouw is altijd aan het Ja. ontbouwen. Ja, ja. En dit gaat gewoon weer naar het begin van. Ja. Ja, dat is zo. Dat had je heel mooi opgeschreven. Soms slaat dat. Ja. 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 Ja, dat is zo. Is dat als partner te accepteren? Dat- Ja, je moet het Ja. accepteren Ja. dat het gebeurt. Ja. Maar dat... Zie, daar komt hij weer. De moanne. Oh ja, oh prachtig. Ja. Ja, Maar dat, ja. dat er zich een proces voltrekt wat
eigenlijk een leven omgekeerd is aan het leven? Ja, dat kun je wel, ja, ik kan dat wel accepteren. Ja? Ja. Ja. Hoe doe je dat? Ik heb, nou, dat weet ik net. Ik heb van mijn levenslang, dat heb ik om mij om mem te tanken, nooit leeuwd. Bij gelieks dat mensen uit de kerk gaan bijvoorbeeld, omdat ze zeggen, ja, waarom het God er dan net verzwargen dat dat of dat gebeurt. Dus God is er net in die het ergens verzwargen. Dus dat heb ik in mijn hele leven nooit tocht. Dus die hebben wij nooit iets te verwieten gehad. We hoeven ik net echt te bedanken. Hij is beschikbaar als er een loon was. Het is beschikbaar. Ja. Dat is het, meer net. Maar hij is net van die persoonlijk... Maar zo zeg ik het Ja. leven ik. Het is van u beschikbaar. En we kunnen wat met dwang of net. En uiteindelijk hoort het een keer op. Dus daar ben ik redelijk nuchter in dat soort dingen. Nuchter, maar Ja, ik accepteer dat. Ja. Maar de ene deel is de oren net. En het Nee. skrienende van Alzheimer is... Ja, maar dit is... Marga, die heeft haar man in een peer... die ziekte maar een peer maanden door. Dat we heel oors als dit met Herman. Ja. Dat wist dat erg lang kan het net worden. Het heeft nog meer dan 10 jaar worden, maar goed. Dat weet je in het begin al net, maar dat weet je, ja. Zo is het dus. Ja. Ja. Nee, ik kan het wel accepteren. Ja. Zo is het gewoon, ja. Ik heb mijn oren heel veel dingen lelijk maken en wil ik wat ontwan, maar dan ben ik genoeg dingen waarvan ik denk, nou ja, lid maar. Als ik dingen gewoon over me heen komen lid. En soms heb ik er zelfs wel eens wat, vind ik zelf, ben ik wel eens zelfs naïef in. Zeker als Bernhoefwest. Dat dingen me ontkomen. Dan denk ik dat ik dat net weet. Daar heeft elke het woord in, maar nooit van jet. Nou ja, dat zou ik wel hebben. Elk heeft zijn eigenaardigheden vanzelf. Ja, maar... mag de lezers, maakt het mij heel erg lilk. Wat? Mag de leeswijze, maakt het mij heel erg lilk. Nou, En jou zei ze eigenlijk dat jou je er heel makkelijk bij de lezen kan. Nou, net Wilst bij jou alles. juist dat als altijd... het dingen binnen waarvan ik denk, daar zou ik wat ontwaan kennen. En Ja. nog slimmer, daar mat ik wat ontwaan. Dat kan heel vervelend wezen, dat staat gevoel haast. En dat heb ik nog geregeld, dat kan heel vervelend wezen. Ja, dan is het wat oors. Maar als ik denk, het is zo, ja, dan kan ik me er makkelijk bij del lezen. Ja. Daar kan ik niks ontwaan. Zoals mijn Herman, daar kunnen we niks ontwaan. Alle onderzoeken die we dienen hebben, daar heb ik ook dadelijk van tocht van, het geen zin. Nee. Dat hield ik net. Nee. Want er is een hoop geld alleen nog al oneens maar versmieten. Op laatst zei ik, we doen niks meer. En dan in de huisarts het er mee eens. Ja. Maar ik probeer me voor te stellen hoe je leven lang op alle niveaus altijd proberen je in te spannen en om dingen te beïnvloeden of naar je hond te zetten. Want je bent zo het jongen van. En er zit een ontzettende energie en drift haast in. Ja. Is En op het moment dat je bij de finish komt en de man bij de finish zei van nee, niet u, dan zei ze jou van, nou ja, en dan maar net. het is wel jammer. Het is heel erg. Als je het ontdekken dat je man helemaal achteruit gaat, dat is wel erg. Maar ik accepteer het zonder meer. Ja. Dat door ik wel te zeggen. Ik heb me er totaal net zin verzetten. Nee? Het is zoals het is. Ja. Ja. Dat is zo. En je dat iets in algemeenheid? Ik op oren dingen. Nou ja, je had ik net in jouw eentje het Oostblok om 4 holpen. Maar het is uiteindelijk wel vol, maar als het net gebeurt weer, dan wie dat ik wel prima west. Als wat net gebeurt weer? Nou, je had streden voor. Oh ja. Ik zal net zeggen dat ik mijn oor al. Ik zeg nou. Jawel. Ik zeg nou dat een heel soort dingen in de wereld verkeerd gaan. Dat zegt dan vanzelf ik wel. Ja. Nou, en onder de meeste dingen is totaal niks wat. Ik voel me wel verplicht om mezelf op een hechte te stellen. Van zo volle mogelijk dingen. Ik als het net leuk is, dat wel. Maar een heel soort keer niks ontwan. Ja, dat jouwt een heel akelig gevoel. Dat jouwt ik daar. Dat jouwt een heel akelig gevoel. Ja. Maar wel, ik ken er niks ontwan.
Dat jou ook, ik vaak wel. En is dat, Maar dat dat is gevoel, net heb je altijd dat gevoel kloppen. altijd horen of is Wat? het gevoel oors worden naarmate je ouder worden? Nou, dat weet ik niet. Misschien wel. Ik denk het wel. Ik denk er nou langer oer naai. Dat wel. Ja, dat wel. Maar ik heb altijd wel wat in mijn hand, maar daar ben ik altijd dingen langs me heen gaan. Hoor. Dat zei ik al. Ja. Wie joert in het Nijs dat er oren hier meer vluchtelingen als ooit Ja, kom maar. binnen. Ja. En dan zit ik hier met een vrouw die activiste is. Ja. Wie is? Nou, het activisten zou ik er zelf nooit beroept ha. Ik hou er echt net van. Nou, dat is een valse Maar ik ben wel niet bescheidenheid gaan natuurlijk. druk maken om dingen. Ja, maar Waarom moet ik ook geen activisten nemen? nou, ik vind het wet net zo prettig, maar ik erger me direct net om. Maar ik sploeg het zelf net. Waarom net? Nou, weet ik niet. Je Sommige dingen wisten het. je organiseerde al je bijeenkomsten. Je ging op geheime missies naar de DDR. Ja, En ik mag je ook geen activisten nemen. het mij wel. Ja, maar ja, leven het. Maar ik broek het zelf nooit, dat wordt. Nee. Hoe maak je het dan Ik zeg nemen? wel dat ik actief Idealist. ben. Ik ben wel actief, maar ik ben geen activiste. En dat is dan wat anders. Een actieve idealist. Nou, vooruit maar. Zullen we dat nog? Nou, idealist. Ik wel nuchter daarbij. Het is ik wel een soort plichtsgevoel, denk ik, dat ik heb. Ik jer wat te dwan om dingen waar ik wat om bang heb. Zolang ik dat ken, jaren wij dat het dwan. Ja, dat vind ik eigenlijk wel. Maar dat impliceert wel dat je een hele sterke uitzoeking hebt van je eigen gelijk. Want waar is Aggie van der Meer om te weten dat die kerkenbestuurder of die politicus Ja, ja. of wat ik Ja. maar fout zit? Ja, dat is weer. Oh, nou, op dat punt dan draaf ik wel eens terug, dat denk ik wel. Ja, en vaak denk ik dat ik gelijk heb, maar ik ben altijd de eerste om mijn ongelijk te bekennen als ik erachter kom. Je denkt dat je Ja, gelijk hebt? Ja, ik beken vaak mijn ongelijk. Nee, dat jou eerst zijn had dat jou wel het gelijk voor jou kan. Altijd te let. Dat is het uitgangspunt. Ja, altijd te let dan. Nou ja, ik zeg vaak te gauw wat. Ja, dat is weer. Ik denk ik vaak te gauw wat. Ja, dat is weer. En had je dat nog net in, dan win je nooit activist te worden. Dan win je ook correct als je man worden. Oké, laten die activisten dan maar zitten. Nou. Ik zeg, van de week zei ik nog. Ik kom nooit meer eentje in de kringen van mensen. Nou heb ik een redelijk grote kring van mensen heel dichtbij en verder mooi. Die vergeleken bij een aantal jaren geleden nog ergens echt verontwaardigd over wordt. Die kom ik haast net met zin, hè? Nee. Wel dat ze het verschrikkelijk vinden en heel soort dingen. Ja. Maar om dan te zeggen, nee, maar dat maar, en ze is net alleen nog eigenlijk zo'n we daar wat een dwaan hadden. Nee, ze zeggen niks eens met daar dagen we wat aan. Nee. Jawel, die binnen wel. Ja, die binnen Maar die zitten nou in andere hoeken. Ja, die kom ik net zien, nee. Nee, maar dat zijn nou de mensen die in opstand komen tegen de influx van buitenlanders. Ja. Die maar dat organiseren dit, ja, we nou als- en die komen nou in als opstand. mensen haar- Dat zijn mensen- activisten van nou. Ja, maar dat vind ik negatief activisme. Dat is alleen nog omdat je eigen belangen, de skinbare eigen belangen, schijnt worden. En is dat wezenlijk oors? Ja, dat vind ik wel. Waarom? Nou, ik vind het te behind als je alleen nog praat vanuit je eigen belang. Net dat nooit mij, dat zeg ik net. Maar dan is het geen idealisme meer. Wel uit de grens. Nou, die is diffuus. Nee, maar wat wij hun eigen belang nemen, Ja. kunnen zij ook idealisme nemen. Dat Ja. is hun ideale maatschappij. Ja, misschien Dat wel. is, Ja. En Ja. wat jouw Maar- idealisme is, Ja. dat ken ik wel egoïsme nemen. Of Misschien wel. Ja, toch? Maar laat ik zeggen, als je de orenkant er net meer bij. Juist zeg ik een beeld op de televisie van hoe een heel soort vluchtelingen liep je in Griekenland.
hoe primitief dat alweer is. Wat voor hutsjes ze hebben, die ze zelf met zich van doeken bij elkaar. Maar in dat dorp willen ze die mensen net hebben. Want er zit een oudere man dan, die erover praten. En dan zeggen ze, ja, die mensen met vies. Ja, douches hebben ze daar net. Ze zeggen net hoe die mensen daar libje matten. Bedoel ik, de oordelen die hebben ze, wil ze net eerst weten wat vlakbij te redden is. Nee. Dus, nee. Nou ja, ja, die willen die mensen daar dus voort hebben. Want daar hebben in het dorp hebben ze er geen belang bij. Nee. Bij dit soort mensen. Nee. Nou ja, ik denk van... want de weer Juster... Wie het Juster snijden? Nee. Ja. Ja. Justermorgen weer er... vrienden op een koffie. Ik en die hier wij gingen allebei een vraaggesprek met... Konrad van Skruwer, een Hongaarse Skruwer. Ja. Lezen, hele bekende Jozef Skruwer. Konrad. Ja. En die zei van de verschillen in culturen, zoals we die in Europa al hebben, en dus bij die vluchtelingen wordt dat nog slimmer, en tussen Joden en moslims enzovoort. Die verschillen in culturen, hij zei, daar komen we nooit doorheen. Dat is iets redelijk pessimistisch in die zin van, en dan zei mijn vriend, en denkst nou dat het dan hier met de vluchtelingen die hier hoe langer hoe meer alle hier komen, dat net goed gaat dan, toch de cultuurverschillen. Ja, ik zei dat denk ik. En dat weer even heel moeilijk eigenlijk tussen ons. Hij hier verwachtte dat ik denk ik een oorantwoord op joeg. Dat wil ik nog net met zekerheid zeggen. Maar het weer wel even van... Mij zit heel vaak mee dat ik... laat ik zeggen... ervan uitgaan hoe dingen in de samenleving vallen zullen. En dat is oors als dat ik er zelf over denk. En dat smiet in een peteer wel eens verschil van mening op. Omdat jouw rekening horen omdat bij- het dan krek liep, ofwel ik eigenlijk echt die vluchtelingen hier net al hier hebben. Maar dat zeg ik dan helemaal niet. Dat Nee. bedoel ik net. Nee. Maar ik denk wel dat een heel soort dingen, dat wij dat als gehele meenschap gewoon net verneren kunnen met elkaar. En dat is heel wat oors. Dat we ze net opnemen kennen? Nou, dat uiteindelijk toch problemen jouwt. En dat ik die mensen die hier al hier komen, had ik net thuis veel hetzelfde. Maar als er, ik doe het door even tegen je, want er komt al je mega binnen. Ja. Mega binnen, ik was net meer. Nou, jawel. Nou, er komt nog van de week komt er een man in Ljouwert, een Engelse wetenschapper, die mij Teun de Spiersma over dit soort van dingen praten wil. En die zei ik dat we ook al volle minder, net al in het bijen hebben, maar ik allerlei insecten. Ja, En dat is zo. ja. Ja. Het onzichtbare ecologische drama. En want wij Dat is missen die vreselijk. miggen helemaal Dat net. is hè? vreselijk, Ja, ja. en we missen die bijen net. Nee. Maar het schijnt uiteindelijk een hele grote ramp te werden. Ja, het is, ja. Maar die vluchtelingen, Agie, Wat? die vluchtelingen. Nou ja. Ik denk dat het uiteindelijk Hoeveel heel begrijpelijk is dat het gebeurt. En dat wij er ik net voorbij rennen kennen. En dat oorlees, die afspraak die we bij Turkije hebben, dat het net klopt. Maar als ik nou in de regering zit, zou ik net zeggen hoe het dan wel moet. Want ik is net alleen nog recht houden voor zelf, maar was zelf vies. Nee. Maar dan mag mij de hele meenschap rekken houden. Ja. En wat die onkent. Ja. Om geld gaat het net. Het geld is het probleem net. Maar of wij met elkaar. En er zijn ontzettend wat volle is het? mensen die alle te lanen komen in een uitzichtloze situatie. En dat kan dramatisch worden. Ik had wel eens een rekkersom kunnen maken. Toen Ja. dacht ik, want ik weet net eens precies hoeveel vluchtelingen had er vorig jaar uw loon inkomen. Ik geloof iets van 80.000. Ja, zoiets. Ik dacht iets minder, maar iets in die Misschien weer nog minder, tussen 60 en 80. Maar voor de rekkersom Ja. is 80.000 wel handig. Uit Nederland, nou 800.000 inwoners haarzoeken, dan Ja. wie dat dus 10% west. Ja. Ja. En als we 8 miljoen Ja. inwoners haarzoeken, wie het 1% west. Ja. En Het we is nog net eerst. En we hebben 16 miljoen, 17 miljoen. Ja. Dus hebben we van gemaakt 16 miljoen. Ja. Dus Ja. dat Ja. is een heel procent. Ja. Dus Ja. we hebben het over een
Ja. Enorme invloed van mensen. Ja. Maar het is nog net een heel Nee. procent wat erbij kwam is. Dat is zo. Dat is volgens mij nog Ja. minder als Ja. wat wij kwijtreizen door de Ja. krimp. Ja. Dat is het Maar zo. is dat dan zo'n groot probleem? Maar als je nou waarom gaat naar, laat ik zeggen, de gastarbeiders die we kregen. Eigenlijk ben ze nog nooit echt geïntegreerd. En wil ze wat Nee. de aantallen betreft geen enkel probleem hoeft te wezen. Nee. Totaal niet. Nee. En daar onkestjen hoe dreig het is om bij een nieuwe gemeenschap ontvangen te worden, maar ook om die er zelf bij belutsen te veel. Het komt maar toch altijd van twee kanten komen. Of wij hebben een verkeerd beeld van integreren. Misschien wel. Kan best wel. Er had een Skoflien. Ja, er wordt natuurlijk een heel soort gepubliceerd door dit onderwerp. Maar Skoflien lees ik een dame van, ik geloof Marokkaanse achtergrond in de Volkskrant. Die het tweede of derde generatie is. En die zei, ik heb me eigenlijk altijd gewoon Nederlander vield. En ik wil me ook Nederlander vielen. Maar zolang als de Nederlander mij altijd op een of andere manier herinnering bloot om mijn Marokkaanse wortels, Ja. kan ik net Nee. eens volwaardig Nederlander wezen. Nee, dat is Dus wij het. hebben het wel over integreren van Ja. hun, maar Ja. misschien, Ja. misschien Ja. hetzelfde wat Sylvana Simons inzet op het moment, en dat soort mensen, op het moment dat die zeg maar volwaardig mooi discussiëren gaan en discussiëren willen over uw cultuur, Ja. trouwen wij ze voort weer om van ja, eigenlijk moet ze lief en dankbaar wezen. En, Ja. dus misschien laat het wel aan uw beeld van integreren. Nou, in plaats van aan het die leidt in alle geval minstens lekker goed aan ons, natuurlijk. Ja. We hebben een cracker die orenmeesken. Net volmaakt. Het leidt altijd op twee kanten. Ja. Tuurlijk. Ja, dat is wel een hele makkelijke conclusie. We moeten een oplossing vinden. Ja, we moeten... Juster bij de Jerjuster, bij één vandaag, daar hadden ze dus in zo'n van die, hoe heet het? We hebben de vluchtelingen nou eerst onderbrengen. Nou ja, in die... Hoe heet het nou? Een AZC ben Ja, ik. ja. Nou, bij zo'n West, Ja. tolken mij. En dringende vragen stelt hoe mensen haar veelden. En nou, een heel soort vragen. Op mezelf liep meer een goed onderzoek. Zij nou ja, een heel soort mensen hier in de Romein, en dan ben ik het getal even kwijt. Nou, fijn. Wat komt er gemiddeld dan uit? De helft zou je graag blowen willen. Dan vragen we je ook nog, als het in haar eigen land beter gaat zou. Zullen dan ik nog even om. Dat is één van de vragen. De helft net, de andere helft wel. Dat is haast heel omheen. Hoe ze het hier nou eerst vonden? Alle jaar heel tevreden over de vrijwilligers. Net over de organisatie. Maar wel over de vrijwilligers. Dan denk ik, nou, dat is op zichzelf wel heel mooi. Ja. Want dat zijn alle mensen die met de goede instelling met elkaar dan ondergrond binnen. Die maakt je nou al vreugskippen. En dus dat gaat goed. En daar kan wel een heel soort van oerblowen gewoon. Dat het net alleen van het moment is, maar dat het zo bloot. Want die mensen komen erachter, we zijn alle hier gewoon mensen. En wij staan nou aan de goede kant. En je wel net, maar we moeten met elkaar maar we verder traditeren. Dat soort gevallen krijgen we natuurlijk genoeg. Ik werd het goed biedt. We horen, ik altijd het meeste oor werd het minder goed biedt. Dat is altijd zo. Dus het weer op mezelf nog redelijk hoopvol, vond ik, hè, wat eruit kwam. De organisatie, nou ja, alles wordt het lang vanzelf. Dat is net altijd vart te komen natuurlijk. Maar de meesten binnen wel, nee, wat ze al hier achter de rug hebben. En misschien wel heel depressief en gestrest. En die kennen er nou net mee omgaan dat het net vlotter gaat. En dat ze zo min privacy hebben. Die kennen vaak die mensen al volle minder oor als dat wij er oor kennen zo'n. Wat privacy onbelangrijk, althans op bepaald meet dan. En nou ja, dus ja, het is dreig. Het is gewoon dreig. Maar wat woest nog steeds met dit verhaal? Nou, dat het alle kanten uit kan. En dat het voor de helft goed gaat. En voor de helft gaat het net goed. Vast net. Nee. Dat denk ik net. Nee. Het komt net goed. En wat... En de meesten die ze hier net houden willen, die geen status krijgen en hier dan blowen, dat wordt ook een probleem. Of dat is het vanzelf wel.
Hoe zie je dat gebeuren? Nou? Wat gaat er uiteindelijk dan mis? Komt Nou uiteindelijk ja, die mensen die binnen daarvan heel soort dingen uitsletten. Ja. Nou, ik vind dat uiteindelijk net kan. Maar dat weet je altijd dat zo. We hebben hier genoeg illegaal wegen. Ja. Duizenden. Ja. En ik weet nog wel dat ik van schrok toen ik dat voor de eerste keer hoorde. Dat die hier in dit land, ja, gaan maar redden matten. En altijd bang ben dat ze weer oppakt worden of wat dan ook. Vreselijk. Maar ik vind dit van een vrouw die altijd activiste, wat ik net zei zo mooi, wie je. En je dit nog zo vreselijk scherp denkt, vind ik dit een beetje een makkelijke conclusie. Ja, misschien is het wel zo. Ja, ik weet het niet. Ik heb een... ja, ik vind dat vluchtelingenprobleem het op hemzelf iets heel eigenaardigs. Want waar leidt het aan? Als het om Syrië gaat, dan snap je alles. Dat die mensen daar voortgaan zonder meer. Maar waar leidt het aan dat het de laatste 12 jaar zo verschrikkelijk toeneemt? Waar komt dat van? Dat komt eigenlijk omdat de een de oren op een idee brengt, denk ik. Ik heb een brief geschreven naar de redactie van de Ljouwerte Kranten, Skoflien. Ik zei, alles wat je hem schreeuwen over dat is al misschien wel een man of 3 of 4, dat er net aan. Ik zei, alles wat je hem over vluchtelingen schreeuwen, hartstikke goed, maar vooral maar teruggeven, we moeten alle informatie krijgen die je hem Jan kennen. Maar wat ik altijd mis in al die verhalen is... Dan pak ik wat het wordt. Oh ja, dat is goed. Of een koek. Ja, nou, een ding moet ik daarvoor graag wel hebben. Wat ik nog mis in al die verhalen is... hoe reageren ze in de landen waar die mensen bij komen? Wat vinden die het wel mooi? Dat het zijn vaak de rijksten en de kritischste mensen die het voortgaan, net altijd, maar vaak wel. Wat vinden ze ervan? Of vinden ze het wel noffelijk dat die weg binnen? En wat dacht de wereldmeester verder maar die landen? Krijgen ze lieke goed... zolang als Eritrea bijgelicht. Nou, dat is net de Libië eigenlijk. Nee. Dus dat mensen hier komen prima, begrijpelijk. Ja. Maar waarschijnlijk wordt Eritrea op een of andere manier, ik weet het net, maar mochten ze de grondstoffen hebben die van het Westen wichtig binnen, dan had de vrouw en goede contacten met dat regime. Dus hoe zit dat al hier? En daar krijgen we, ik zei, wat ik heel vaak Sint-Wurg mis, is de orenkant van het verhaal. Want ik zou dat wel eens weten willen, hoe dat zit en waarom mensen voortgaan. Enzovoort. En wat voor mensen dan. En dan krijg ik... Maar die verhalen die hebben we pas als hier binnen. Want wij verslag Ja, maar dan word ik in de kranten lezen. Ja, maar wij komen natuurlijk haast net meer in Syrië. Wat? En wij komen natuurlijk haast net meer in Syrië. Over Syrië heb ik het niet. Ik heb het over die Afrikaanse landen. Ja? Daar gaat het om. Okay. Dus ik schreeuw dat naar... Dus het zo mooi was als we daar in de kranten ik wat over hadden. En... nou, en dan krijg ik een hele lange mail van Hans Snijder waarom. En Hans zei, doe hast gelijk. Daar zullen wij ons schreeuwen moeten. Maar, zei hij, wij nemen nogal wat artikels over van Orenkrant, want ja, ze moeten het dan Sint-Wurg wel. Maar, zei hij, ik heb het onderwerp wel onder water gesteld, zei hij. En hij zei, als u goed oplet, dan zult u zien dat u zal vast nog niet tevreden zijn, maar dat we daar over dit onderwerp wel gaan schrijven. Zei hij. En dat is dan op zich heel bemoedigend voor zelf, dat zo'n krant dan hier eigenlijk echt nog gelijk houdt van, kom maar het hele verhaal. En dat heb ik bij een heel soort dingen, dat ik eigenlijk pas echt accepteren kan, als ik weet hoe het helemaal in elkaar zit. Althans... vaste veer, gewoon meest hier in Bolzert. En nou in... waar ben we hier ook weer? Vlieland. Oh ja, Vlieland. Maak het niet. Nou, misschien zit wel... net opkomen. Misschien zit wel ik weer op Helgoland Ik zie dat of in wetten nog Schotland. niet meer en dan ben ik mijn oriëntatie kwijt. Zodat hij dat begrippen kan, snap je? Ja. Nou ja, dus dat. Dus er staat een stuk in de kranten. Maar ik vind dat... toch vind ik dat een vreemde volgwaarde ergens op een of andere manier. Want dan best...
Ik wil de context weten. Nee, Waar leidt het om? Ja, maar dan neemt het eerst stelling. Dan had je een eigen uitgangspunt. Van, Ja, maar ik weet je dat en komt hier is- omdat ik zelf al mij dat verhaal erachter aan de gang ben vertellen. Ja, maar... Lees mij mijn verhalen die er allemaal uit zien. Dan neemt het eerst stelling. Vanuit je eigen positie. Ja. Ik vind dit goed of fout en dus look ik gewoon een bel. Ja. Pas dan wordt eigenlijk de context weten. Ja, En als dat wil ik de hele titel weten. En als het wist, Ja. dan komt dat een conclusie. En als die conclusie of wat de situatie net zo is, was het eigenlijk wel eens zo. Dan zou het lekker makkelijk van, nou ja, lid dan ik maar. Nee, let dan ik maar. Maar dan snap ik de dingen beter. Ik wil het snappen. Ja, maar dan gaat het dan niet om. Wat? Een activist die wil het net snappen. Een activist wil het doel bereiken. Of is dat waarom als het eigenlijk geen activist bent? Ik bedoel maar, het zou in sommige gevallen... Ik vind het heel spectaculair zijn dat mensen in Afrika uit hun land voortgaan. Voor dat land. Ja, Dat kan. ja. En dat soort... ik wil net de indruk hebben dat dit alle hier hele zielige mensen binnen die hier komen. Want het is net zo. Nee. Nou, dus ik wil me net alleen nog terug emotie leren laten. Maar doe je helemaal om je Ik vragen. vind alles, elke keer die maar goede redenen hier komt. Ja. En wanneer ben de redenen net goed, dat is verschil op zichzelf. Ja. Maar die moeten wij goed ontvangen, natuurlijk. Punt uit. Dat is één punt wat zeker is. Maar doe je helemaal om je vragen in. Nou, dat zal wel. Ik wil weer wel een beetje uitreden. Die vraag hier, best wel, was hij zelf daarom geen activist nemen, omdat zo uiteindelijk net een doel bereiken wordt, maar omdat zo eigenlijk alleen maar begrepen wordt. Omdat het uiteindelijk alleen maar begrepen wordt. Ik wil het Is ook het begrepen ja. voldoende? Ja, ik moet vooral de reden weten waarom ik dingen was. Zo. Ja. Maar waarom neemt dan eerst wel een positie in? Want je Die kunt heb toch ik net eerst ingenomen, natuurlijk net. Natuurlijk wel, Ik heb deze achtergrond, dat wist ik wel al wel net, maar ik weet wel wat van verschillende landen is het eigenlijk, maar ik wil hebben dat ze dat ik in de kranten schreeuwen. Niet goed als ze de orenkant van het verhaal vertellen. Dat is het. Ze schreeuwen... Ja, in dit verband. Maar ik bedoel het even niet in zijn algeheel. In die IKV-periode. Daar neemt positie in. Maar uiteindelijk is die ultieme doel om gewoon eigenlijk te begrijpen hoe het hele machtssysteem werkt. Ja, toch stap je pas ergens in een activiteit, zoals van het IKV dan, waar je eerst al een heel soort oorlezen had. Voordat ze gelegenheid jouwen om mij die plaatselijke IKV-keren te beginnen. Dan is er al een heel soort oorlezen. Ja. Dan dacht het net zomaar. Ik stap net zomaar ergens in. Dat is nog niet heel. Nee, oké. Nee. Maar... Kist ook vanuit een blanco situatie proberen volledig objectief te blijven, te proberen iets te snappen? Of mag altijd eerst wel ergens een startpunt, een positie innemen? In een... Ik begin net met mij een verse positie in te nemen. Maar wel van dat er bij die iets binnenkomt, doet ik bij gelijk erachter kwam hoe verkeerd het mij de landbouw ging bij gelijk. Maar ik schreeuw net wat in de kranten. Als ik net van tevoren, als ik net eerst al een heel soort oorlezen heb en mijn meesten op praten had. Ja. Maar er is eerst al het signaal, er klopt iets niet. Nee. Daar begint het mij. Maar dan, dat is net de reden. En Lucas Volmer, die wil nou hebben dat ik verder mij dit onderwerp teruggaan. Ik weet niet of dat volgt had, maar... Nee. En dan zeg ik, ja, maar ik wil me absoluut net als een deskundige op dit moment opstellen. Alleen nog iemand die weet dat de dingen fout gaan. En die er een soort oorlezen had. En vindt dat we er maar elkaar volle meer omdenken voor hebben. Zelfs de politieke partij waar ik bij jij, die dacht er eigenlijk niks aan. Ben jij zo bij het inwurg? Wat? Ben jij zo bij het inwurg? Green links. Oké. Nee. En ik hier net alles verwacht. Wat? Ik hier net alles verwachten. Nee. Maar ik zit even te denken hoe ik.
wat is die uiteindelijk in dat landbouwdebat? Wat is dan uiteindelijk die doel? Dat is iets wat we met elkaar nog veroorzaken kunnen. Ja. Dus dat is al het eerste. Dat kind. En er zijn boeren die dat ik doen. Ja. En die willen al je ribben. En als dan één keer op dit merk best, dan leest ik van alles daarover. Waar nu terug de noodzaak van die ervoor in te zetten, hoe langer, hoe duidelijker wordt. Ja. Maar er is nou een punt dat ik denk. Ik praat nou net meer over wat die boeren eigenlijk jaren te dwan. Als bij gelijk zeggen van je moet er weer greppels in het land van. Of je moet weet ik het wat. Nou ja, dus ik neem geen concrete dingen meer die ze dwan moeten. Maar ik kom nou op het punt dat ik denk. De vraag Jet stelt we of wij dit eigenlijk ethisch wel verantwoord kunnen. Wat wij doen. Mm-hmm. Maar daar wie ik dadelijk net op kom, daar kom ik nou op. Al dwan we. En, Dus- ja, maar de vraag is, wat is uiteindelijk het doel? Dat is de oorsmaat. Van een week Ja, nou, oké, nee, maar dan wil ik even terug. Want dat bent toch Koning van de Grijden. Dat is een initiatief die daar ik heel wat mee bezig ben. Ja. En die willen en toch publicaties mensen bewust maken. Ja. En die hebben Teun Spiersma, de wetenschapper, die dat ik heel goed onderbouwt. Ja. En die verbinden kunst daarmee. Ja. Dus die proberen een heel palet te bouwen, zeg maar. Ja. Op deze website werd dit op stream, het Venster op Friesland, is een hele mooie serie, schreeuwende serie West. Van onder meer Jantien de Boer, die het al je verhalen schreeuwt over de pienen van het landschap, et cetera. Dus er binnen al podia en instituten die daarmee rond binnen. Ja. Wat is die rol daar dan nog in? Nou, die veroordeelt het dus. En uiteindelijk hoef ik waarschijnlijk helemaal net meer een rol erin te hebben als er genoeg gebeurt. Dan doe ik dat net meer. Zo begon het ik met dat stuk van Volmer, zei het Volmer? Ik ken hem net persoonlijk, ik ken de naam maar hij is hoogleraar in Grace. Ja. Econoom en bioloog. Lucas Volmer heet er, hè? Nee. Henk. Okay. Henk Volmer. De jaren maar Jeltje van der Meer Kooistra schreeuwt er in de oude kranten een stuk. En hij schreeuwt wel vaker over de landbouw. En dat lees ik altijd. Ik ken hem wel wat van hij is heel stuk jonger vanzelf, want hij werkt het nog. Maar goed, wij kennen elkaar. Hij is krijgt wat jonger als jou. Wat? Krijgt wat jonger als jou. Ja, krijgt wat jonger. Ja. En hij is altijd heel raastig en wel overwogen als er in de kranten schreeuwt. En nou pakt er even goed uit de sectie over de deputaire Johannes Kramer. Ja. Johannes Kramer die hier zijn, dat heb ik net gelezen, maar hier het nijplan over een Irisvief zal dan... daar zal hij nou mee aan de gang, dat over een Irisvief, de landbouw hier in Friesland... Nou, misschien had het wel het beste, het voorbeeld van de vrouw is. Nou ja, daar spot dan eigenlijk vol met mij. Want dan zei het, nou hebben we correct lezen, nergens gaat de biodiversiteit zo achteruit als in Friesland. Dat is nergens zo slim als hier. En het wie ik zag, Kramer, dat was eigenlijk alle jaar dwangkoer wat er wil. En ik denk dat er dat echt wil, want ik heb een heel schofteling, heb ik nog, op zien fysiek nog een petier met mijn hond, maar die Kramer, nou goed. Die wil dan, die kan dat eigenlijk dit hele zaakje pas echt goed in gang zetten als er mooi wat geld uit Brussel krijgt. Ja, zei het. Maar hoe ga je nou naar Brussel? Nou ja, dat is groter net zo, maar dan komt op del je net eerst al wat shellnetten hebben. Ja. Nou, fijn, zo denk ik dat stikkel. Toen dacht ik, het eerste is dan aan mij, ik maak die val maar even een stripje in de krant. Nee, zeg ik dan tegen mezelf, net wan. Ik heb niks dat, een jekje hier on. Hij zei het genoeg, dus ik hoef er net meer over te zien. En ik net te zeggen, wat mooi dat val me dat zei, dus ik denk dat toch ik net. Maar ik denk eigenlijk, zo nou de krant, die zou eigenlijk Kramer uitdagen je matten om hierop te schreeuwen. Dus met de krant het wel. De orenkant die maar was jaren. Nou, dus ik schreeuw nou in dit geval, want ik hier nou een lijn naar Hans Snijder, dus ik schreeuw Hans Snijder niet meer. En ik vind dat je hem dat wel moet zeggen. Ja. En dan mailt hij dadelijk waarom. Ja. Op snijn hinder we notabene die discussie. Hij mailt dadelijk waarom.
Dat zijn toch al een heel soort dingen online, wat ik daar Jan had. Het is echt opvallend. Die oude klant een heel soort omdenken. Daar ben ik heel blij mee. En dat er het ik net maar mee is dat het net goed was zo dat ik erop reageerde. Zo. Ik dacht het net. Dus ik roem bij u de kamer op en down. En in één keer dacht ik schreeuw een brief aan Kramer. Want dan hoef ik alleen nog maar te verwijzen naar wat Volmers zei. Dan hoef ik mezelf net aan te bieden als hij in die te kan hier ben. Ja. En dus deed ik dat. Net weten of de krant dat opnemen zo of niet. Dus ik stuurde het naar de kranten. Twijfels op dat moment net of dat ik misschien hooghartig is. Jegens een man, een deputaire die daar ik mee bezig is en van alles al. Of dat hooghartig is? Hooghartig? Nou, dat weet ik net. Daar heb ik net bij stil zit. Nee? Nee. Oké. Ik dacht gewoon, ik vreeg hem wat hij daarvan vindt, wat Volmers schreeuwt en of hij daarop reageren wil. Oké, de brief is een vraag. Ja, de brief is een vraag. Ja. Oké. Je stellingname, maar een vraag. En hoe zullen jou de LTO en de boeren maar krijgen? Dat heb ik nog wel op eigen mannenboord inzetten. Ja. En verder heb ik alleen nog gezegd, wat vind je nou van het volk? En je komt met een plan. En wat zou het nou mooi wezen? Als een heel soort mensen van tevoren maar jou over dat plan praten konden. Nou, dus dat soort dingen. Nee, dat is eigenlijk van mij doen een heel bescheiden brief. Nou, en dus die ging gewoon naar de kranten sturen. En toen dacht ik de oren maar eens, ja, man die te mooi. Dus ik denk, Jerk die misschien soort wel goed was als ik die hem van tevoren nog naar die Kramer stuurde. Dus ik zei nog even, zei ik tegen Hans Snijders, wat vind je, moet ik dat van? Nou, hij mailt waarom, goed, ik heb wel even een seintje joen naar de oude afdeling insturen stikken, dat dit er iemand. Ja. En ja, misschien is het net zo gek dat je dit maar om Kramer om. Meestal is ik vaar op eigen kompas, zei maar nou, oké. Faber mailen. Nee, Faber. Kramer. Ik ben altijd om Kramer zitten. En Kramer mailen. Nou ja, Kramer wil het graag hebben. En het eerste, mooi dat ik het zeg. Ja, ik ben on. Was de tekst oké? Ja, die wil ik graag opsturen. Nou, dus 12 dagen later krijg ik het antwoord. Ik vast al taststuurt van Kramer. En dat zit dan ik in de kranten. Nou, prachtig. Dus Reur, achtervrouw van het meer. Nou, mooi, daar heb ik het nog nooit om. Beste Achie, dat weer oorsbest. Maar nou hij mij waarom mailt, is het wel weer gewoon intussen het beste Achie worden. Okay. Ja, dat wel. Ja. Nou. Maar wat wist je een antwoord? En dat antwoord, daarvan zei ik weer lang blij dat die man antwoordde en dat het in de kranten stier. Ja. Maar Volmer, die vond dat niks. Het antwoord net? Nee, te meager. Maar wat wie het antwoord? Nou, eigenlijk zei hij, en dat is ik zo, Kramer wil alles wel, maar hij leidt hem voor het slijm bij de merkdel. Dus wij kunnen de boeren niks opdragen. Ik kan zijn antwoord net lezen, maar dat zal vast iets wijzen in de zin van een pad hebben we het net in een hoorn, maar wat we kennen, doen we, en dat is gruitvogelbeheer. Dat is via subsidies. Je hebt het lezen? Nee, ik had het mee, maar dat denk ik, dat hij soms wat antwoord jongen. Ja, wat mogelijk is dat nog eens, maar de merk regeert. Ja. En dat is, kijk, dat is hetzelfde wat ik dan aan Tuin Spiersma vreeg. Ik zei, waarom dwarret het zo lang dat net maar die landbouw gebeurt wat eigenlijk elke ien weet, alle boeren weten het ik. En het leidt net alleen nog gewoon aan boeren, dat weet ik heel goed, maar wat we alle hier in deze sector weten, van satelliet gaat het net goed. Net één door te zeggen dat uw groen nog in water is. Vorige week is die nog in de krant van iemand die het onderzoek deed. Het is woestijngrond, goed gedraineerde woestijngrond wat we hier hebben. Fijn. En dan zei het Teun de Spiersma, het leidt alleen nog onder Jeltstream. Dus wat de politiek dacht, wat Europa dacht, net alleen nog Nederland, dat leidt net alleen nog onder de boeren, het leidt net alleen nog, het leidt aan Europa, waar Engeland wel inbloven, maar want anders komt het net goed. Nou ja, dus, en ik denk dat dat... Maar dat terzijde. Ja, dat terzijde. dat... Ja. Nou ja, dus dan denk ik... Oké, maar dan kun je Johannes Kramer niks Dus dan zegt Volmer, nou moeten we verder gaan. Nou, en dan wat er nou
eigenlijk graag wil, maar misschien is het helemaal net handig. Oh nee, dit komt pas bij de criisdagen uit. Dus. Ja, en no live op Oh, internet, ja? hè? Ja. Oh, dan kan ik we het gaan dus- nou weer kijkers. Dus dan kan ik het eigenlijk net sissen op. Dus dan zit ik het net, wat hij dus wil. Waarom kun je dat net zeggen? Nou, Omdat het nou geheim is? nee, dat lijkt het me net handig. Maar goed, die wil verder gaan. Laat ik het dan niet Oké. algemeen maar zeggen. Die wil verder, maar ik daar sta. Ja, maar dan wil er dat ik erbij ben. En dat hij wil iets met deskundigen. En nou fijn. En dan zeg ik, nee, daar hoef ik net bij te wijzen, want dat ben ik net. En, dat wil ik, en ze zeiden, ja, maar dan was erbij om te zeggen, de kippen maaien wij zo wat toch in. Nou ja, de ethische kant van het verhaal. Nou, dat weet ik nog net of ik dat doe. Hij is nou eerst een paar weken naar China en dan Chumbo ver. Maar ik wil net mooi praten als iemand die ik weet hoe dat krijgt. Ik weet alleen nog dat het zo net goed gaat. Nee. Ja. Dus in het begin dan schreeuw ik wel eens over dat soort van dingen. Van het wetterpeil omheen en de greppels. Ik denk, nou daar hoef ik het net meer over te hebben. Dat weet elke niet wel. Maar ik wil het dan wel over de orenkant even van het verhaal eventueel hebben. Maar als genoeg gebeurt, nou ja, dan ben ik mij eer vrij. Dus zo ben ik dan ook wel. Of de ziekste ontsluiting bij Kening van de Grijden. Nou ja, of bij, daar ben ik al lang bij. Oh, daar zit al bij. Ja, daar Oké. ging ik altijd al heen. En Ja. vaak wel, maar ik versteer het al hier net. Dat is het neer. Dus daarom ging ik vaak net, omdat ik het dan net versteer. Die Nee. mensen zitten. Nee. Nou ja, het is een hele tour om. Ik maak ze me dan begrijp ik zwaar oor wat. Er komt dan toevallig toch dingen die gebeuren achter dat gemeenten. Bjemmen aanplanten waar geen vruchten meer uitkomen. Dus waar de bijen totaal niks aan hebben. Ja. Ik heb een zoon die net in Friesland, maar ergens oors in de gemeente werkt. En als journalistiek voorluchter. Ik zei de masters vragen hoe ze daar, wat voor beleid dat is, bij het greenbeleid. En dan zeggen ze, wij planten niks meer aan waar het nog wat uitvalt. Nee, maar dit is onderhoudsvriendelijker. Ja. Ja. Onze oorsklaaide mensen. Dat is Ja. het. Op auto's. Het leidt dan naar auto's. Ja. Dat maakt net wat op. Dan maar geen bijen. Maar dan vraag ik bij instanties. En daar zeg ik dan net over wat voor instanties dat binnen. En daar komt ze totaal net verder mee. Die weten het net. En Ian bellen ik op en op die mailen ik. En die op zichzelf heel geïnteresseerd is. En die het graag, zo'n wij dit onderzoekje willen, hoe dat bij gemeenten is. Maar dan moet eerst die komen. En oorzaak is het net. Dit is toch bijna... Het ben maar ambtenaren. Ja. Dit is de grote onzichtbare macht. Ja. Ja. Als ze er geld voor krijgen, wordt het graag wat, maar oorzaak is het net. Nee. En het is een... Ja, dat is de macht. Ja. Want de macht is ongrijpbaar. Ja. Dat is net een persoon, Ja. maar dat is een... Ja. Ja. De vierde macht, de ambtenaren. Ja. Ja. En dat maakt het die machteloos. Ja, dat mag Dat is niet. een Maar, actie ja, daar ben ik ook wel eens, daar ben ik soms wel eens even cynisch van, maar dat wordt net blauwen. Ik wil absoluut niet een cynicus worden, dat ben ik net. Maar soms denk ik wel, ja, het is wel wat. Interesseert, iemand die echt interesseert erop ingeet, en we zullen het graag over de ziekje willen. Nee, maar eigenlijk interesseert het me wel, dan kijk ik er toch ook niks aan doen. Want ik kan die yieldsstromen net beïnvloeden. Ik kan, Nee. het is zo'n Nou, machinatie. heel slim, ja, maar dat- het maakt het uit op wat voor partij als het stemst. Dat Als is het dan... enige was het kist, Oké, dan. ja. Woest toch zeggen wat alles wat je nou gebeurt, dat ergens... Ja. Echt weer? Hier ze daar dat net verteld. Ja, Nou, toch wel. nou ja, dat begreep ik net. Dat soort dingen. Streaming. Ik zei het niet. Op Wat internet? wat zou dat wezen? Zit volgens op internet? Oh, nou ja, ik heb wel internet, ja. Ja, nou, er is een website Ja. op internet en daar is dit live al op te zien. Oh. Ja, ja. Dus alle stomme dingen die ik zeg, komen er ik om. Ja. Al hierop. Ja. Nou ja, dat is dan niet anders. Maar de mooiste dingen halen we eruit en die brengen we in het televisieprogramma. Wat was te drinken, Agi? Of Ja. was er even uit, dat ken ik. Ja, dat zei van ik ben wel Ja, even dan wacht uit. nog maar even. Ik ben dadelijk wel even net huisken, dus dan kunnen we dan dagelijk even mooi doen. Wel, of net? Ja, dat moest het Ja. zeggen. Ja, even, nog even. Maar ik wil dat wel even, ja. Vind ik wel even fijn. Oké, was Ik ben nou misschien eerst- wel even goed, even een vertraapje. Ja, even frisse lucht. Ja.
Was de eerste keer wat drinken of wat eten? Of... Nee, ik hoef nog net wat. Ik krijg een banaan, want ik hoef net te eten, nee. En ik heb daar in dat restaurant van goed eten, dus dat is allemaal best. Ja. Wij kregen een checklistje van die. Nee, ik mag dat oorzetten. Wacht even, ja? Ik heb ook nog al die anderhande dingen meegenomen. Ja. Of dat nedig is, dat weet ik net, maar ik had wat nou ja, alles wat ik op dat lesje schreeuwen heb, wat ik meenemen zou. Of heeft u dat nog? Ja, dat heb ik, ja. Daar heb ik alles van allerhande dingen Mooi. meegenomen. Mooi. Maar wij gaan iedereen vragen als hij wat eten en drinken wil. Ja. En het antwoord van die... Versnapering kan mij niet schelen. Nee. Drinken, koffie en thee is mooi genoeg. Eten, ik eet liefst, of ik eet alles. Liefst eco. Ja, En geen oké. vlees. Ja. Dat dacht ik van, Wat is dat nou? interesseert u het hier wel? Of het me net interesseert? Interesseert het hier wel om te eten en te drinken? En, Oh en- ja, zeker. Eten vind ik heel fijn. En dat is bij ons thuis ook altijd wichtig iets geweest. Ik dagelijk eten, maar 3 keer op een dag. Alle Ja. bij elkaar, de hele familie, alle en band dus ik erbij. Ja, nee, zeker. Maar tussen toch een snobje of zo, dat dienen wij eigenlijk nooit. Nee. Maar koffie drinken, thee drinken en lang thee drinken en lang koffie drinken, Ja. dat wel. Bij Maar dat ons- dacht dus net, ik maak je een Nee, nacht terug. nee, hè, wij, dus, wij, de wij man hebben die dat mag weer er maar juist even- altijd, want er moest een orde van, want ik moest dat ik net alvast aan begon, dan zette een van ons bij, die weer naar z'n vierde koffie zetten. En die begon vast in te jetten. Nee, wachten tot ze er al hier binnen. Ja. Zo wie ik dan. Ja. En dan pas koffie. En, dat. Ja. Zoals mijn mem dan zei, een dronk is een zitweert, zei ze altijd. De dronk is de zitweert. Ja. Oké. En bepaalt de dronk dan ik... Nou ja, De nee, waarde maar van de Gideon, zit? nee, ik net zomaar even niet voorbij gaan. Ja. Nee, koffie drinken, dat weer gewoon jelle oren koffie drinken. Ja. En dat dacht ik nog altijd. En nooit een borrel? Jawel. Ja? Ja, ik denk wel, maar ik hou het hoeft er mij totaal net. Nee? Nee. Nee, maar mijn Herman, die mocht graag, zeker het weekend, even een cognacje. Ja. En als er dan de laatste jaren, dan kwamen we er net meer op. En dan zei ik, was net even een cognacje. Nou, jawel. En als ik dan vergette om die fles ervoor te zetten, dan dronk ik gewoon terug. Ja, hè? Daar hebben we er nooit oors van. Nee? Nee, ik moet wel eens over. Nee. Hij kon heel skoftrouw drinken. Dan ben ik wel nabestaande die dan dat soort gewoontes oornemen, hè, als ze hun partner verliezen. Ja. Dat die... Maar ik dacht dat dus net. Nee? Dat is net... Maar als er bij komen die nachts blowen, ja, dan drinken wij jongens wat. Ja. Altijd. Ja. Ja. Dan wel. Als ze nacht blowen. Maar sommigen niet gaan op en del, maar als ze nacht blowen, dan doen we dat. Ja. Ja. Altijd. Maar ik kan hier nou net een borrel in eten. Nou, het hoeft net, maar het hoeft net, het is net, wat het als is net het zo leeft? dat er zitten bij mij geen principes achter. Ik haast geen vlees, Nee. maar echt vegetariër ben ik net. Nee. Dus eigenlijk vond ik dat ik net. Maar wat had je nou het leeft? Niks? Of een borrel? Of nee, een thee? ik hoef of nou koffie? even helemaal nog niks, maar dat Oké. komt misschien wel. Oké. Ja. En als het toch wat was, was het natuurlijk wel vanzelf. Ik kan best zien dat het de oor wat dacht. Dat kijk van oor. Maar dan viel ik me bezweerd. Zit ik er een maniertje te Nee, te nou, dat drinken? dacht van mij. Dat dacht van mij. Nee, ik neem wel een glasje water. Dan... ja, maar als een woord doorgaan. Ja, dat dacht er nou net om. Nee, we moeten nog even. Ja, Nou ja, ja. dan zou ik, als hij nog vast, dan zou je het, hè? We beginnen straks even uit, dat is wel fijn even. Best. Ja. Ja. Misschien dat het werkt. Je kreeg goede recensies op de 18, hè? Ja. Is dat verwachten? Ja. Nou, na dat, ik heb het eerst, doe ik het al hier, het manuscript. Hier, Abe de Vries vregen, zo zou het dus lezen wel. Ja. En dat heeft even een squat dwarren voordat het er om tak kwam. Maar enfin, nu doe het er het lezen, het er met bellen. Best morgen om 1 uur thuis? Ja, zei ik. Dan kom ik even, zei mooi. Ik zei, dan heb ik sop en broodjes. En nou, dan komt het erin en dan zei het er, prachtig. Nou, dat weer dadelijk al. Ja, zie je mooi. daar erin? Nou ja, dan het er wel, dat moet even, dat mag even wat sterker doen. En, maar in grote lijn prima.
hij had het heel naar van. En toen zei hij is al niet jouwer? Nee, zei ik. En, want ik zei, daar zit ik even mee, want ik heb 5 jaar geleden heb ik de Pieter Jellesprijs gewonnen van Ljouwert. En daar kreeg ik dan geld voor, €5.000. En toen kon ik 2 keer iets uitjoen laten bij Frieske Vrije Elixir te jaren. Ja. Want dat moest betalen worden en dat doe ik niet meer. Dus ik zei, ik ging een keer zijn van, dan dacht ik het meer of ik beziekje het wil, of ik het in het Nederlands zou een keer, maar ik wilde er net meer van betalen. En daarop kwam Ernst Brunsma een keer bij mij. En die zei, dat zit me dan met West, dat stond net meer in het Fries geschreven was. En zoek ze er wat op zin hebben om wat bij de AFOK uit te gaan. Nee, waarom zoek je er wat op zin hebben? Nou, wat zou er nou graag willen? Dat ik met een manuscript kwam, heel verhalen, heel gedichten, voor 1 onderwerp. Nou, ik zat er ook wel over nadenken. Daar ben ik toen mee begonnen. Ik heb een heel manuscript maken. Ik heb die een oor het ontstaan van het leven. Heel verhaal, heel gedichten. Alleer bedenken. De verhalen speel je nou, maar geen oor wat er in het begin al hier gebeurd is. Dus daar kwamen ze dan bij elkaar. Nou, dat had een heel schof worden voordat Ernst eruit weer. En toen zei hij, ik jou het net uit. Het is te rietselachtig en zei hij, en het is van een te hoog intellectueel niveau. Nou, daar ben ik heel blij mee. Ik jou het net uit en daar ben je blij mee. Ja. Alleen voor wij het compliment. Het eigenaardige is, ik vond het net eerst zo heel slim. Waarom, dat weet ik niet, maar ja. Maar hij zei dadelijk, de deur is net dicht. Dus ik zei, nou, Tjen, Abe, dan geven we naar de AFOK. Nou ja, en dit weer in het zin. Maar wat had met dat manuscript niet? Had je het echt gewoon zo voortgegooid? Wat? Dat vorige manuscript, wat afgeweest is, Ja. dat had je gewoon voortgegooid? Nou, daar heb ik alleen nog heb ik eigenlijk niks meer in. Maar een paar losse verhalen die heb ik nog wel broekt. En ik hier er een verhalen in van 2 ondernemers. Eigenlijk ben hele gekke verhalen van. Als het was, dat ik van Joen nog wel in een vat lezen. Eigenlijk gekke verhalen over 2 ondernemers. En die wiekten ik wat af van alle oren dingen in dat boek. En doet Abe dit manuscript lezen hier. Toen hij kreeg maar zijn website begon. Van vers2.eu. Ja. Nou, en toen zei hij, wat zou het nou mooi wezen als dit boek daar als een soort feuilleton opkomt. Ik zei, ja, ik vind we moeten eerst nou naar Ernst, want die vindt het zelf niks van dat het dan nou al... nee, dat is ik zo saai. En toen dacht ik, wel sneu eigenlijk, van hij het lezen voor mij. En dan zei ik, nee, dat wil ik net. En toen dacht ik, oh, maar liet ik hem nou eens een paar van die... Dus ik hier 4 van die verhalen van die ondernemers. Uit dat alweer manuscript. Nou, en dat weer Scott in de roos voor Harden. Want nou heb ik al 20 voor haar skreun van die dingen. En nou willen ze stellen dat ze dat vers, van die website. Alle jaar over die ondernemers. Ja. Hovu en Misty Mac. Ja, het ben echt een gekke verhaal. En... ja, nou, Toen is maar in. nou ja, dus toen, dat zei ik dat aan de kant lijn. Nou, Ja, dat maar broek, dat is dus- dat broek ja, ik dus. ja, Ja, die ja. broek ik. Nou, fijn. Maar toen ben ik naar, heb ik dit naar, hij zei, ik schreef er wel een mooi verhaal bij, zei Abe, nee Ernst. En ik heb alleen nog en zei, er staat er een omschrijving van het verhaal bij. Dus die 2 dingen stuurden mij op. En toen zei Ernst, ik heb er nou hartelijk zin aan om het uit te gaan. Heb hier er alleen nog de omschrijving lezen. En het weer eigenlijk in 2 weken hier het lezen, vlak voor er op vakantie ging, voor hier. En hij zei 20 augustus, dan ben ik waarom? En dan praten we erover. En toen zei hij al, en dan heb ik denk ik tak om hier mij dit uit te gaan. Zo het is nog nooit gaan, met die samenkleden. En daarom hier ik eigenlijk wel verwachten dat het goed ontvangen wordt. Dus zo. Ja. Dat die 2 mannen er op deze manier Ja. zo op reageren. Ja. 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 Dat zei hij. Is het wel eens vaker zo enthousiast ontvangen? Nee. Nee, dat wie altijd wel dat direct het over jou is wel uit, maar dan moest er altijd naar. Maar nou, wie het eigenlijk dan maar lietse denkjes die ik veroordelen moest. Ja, ik vond het echt geweldig. Ja. Ja. Dan ben je 88 hier. Ja, nou zelf nog eens wezen.
Ja, komt er nog meer? Ja, ik ben nou mijn manuscript aan de gang. En daar het Ernst Wolferdus in. Dus En wat voor soort verhaal wordt dat? dat wordt een verhaal over een grote Roomse zakenfamilie. Ja. Dat lijkt me nou leuk. U bolt het? Nee, Nee. ik dacht het net in Bolten. En wat gebeurt er bij die grote Roomse zaken? Nou ja, er gebeurt een heel soort... Maar wat is het thema? Wat wordt het vertellen? Nee, het wordt gewoon, Dit is, gewoon een verhaal over dit is... Je wordt iets vertellen. ja. Ja, maar toch is dit dit wordt een oorsoort verhaal. Maar ja, het krijgt wel een... Het draait eigenlijk om één persoon in die familie die een beetje fortmoffelen is, verbannen is haast en weer van alles mee... nou ja, wat uiteindelijk al je hebt, maar daar gaat van alles om, gebeurt van alles omheen. En dat is een familie die oorlogen meemaken had en hoe zuiver is dat er alle je gaan. Maar alles heeft mij elkaar te krijgen. Dus, nou ja. Meer kan ik er nou net over vertellen. Gaat het ook weer om macht? Ja, het gaat, nou ja, voor een pad gaat het ook weer over macht, ja. Ja, en dat is toch wel het is eigenlijk een heel, ja, interessant, nee, het is een intrigerend iets als je erover nadenken. Ja, wat macht, waarom mensen verlet van macht hebben. En nou ja, er zijn allerlei soorten macht vanzelf. Het kan ik goed tawennen worden, maar het is altijd gevaarlijk. Maar we weten niet dat de conclusie kwam dat macht net om mensen gaat, maar dat macht een onzichtbare dynamiek had. Ja, zonder mensen haast. Of maar zelfs mensen, dat je die mensen net meer pakken kennen. We zijn al die her onderdeel ervan, van de machtspeltjes die gespeeld worden. Wat er al hier maar geld gebeurt, wat weten we ervan? Niks. Nee. Maar waarom boeit hij dat zo? Wat? Waarom boeit hij dat zo? Nou, het gaat mij nou vragen ook net hoe die grote onzichtbare macht, die vanzelf ook altijd spelen, maar wat er waarom mensen, in sommige gevallen valt dat mensen terug degene die ze binnen of wat ze kennen of wat dan ook. En dan is het altijd, nou ja, het bloot het oppassen, want ze kennen, ik heb een toneelstuk, ik heb een vrije bewerking maken een jaar of wat verlinkt van Antigone. Van de toneelclip waar ik een paar keer eerder een verhaal voor schreeuwen had. Een toneelstuk voor de Blauwe Toer. En dit hebben ze nog net spelen, hoe willen ze het altijd wel graag willen, maar het is een groot stuk. Maar het is dus een vrije bewerking ervan. En de essentie is dan dat... Odysseus, dat was een oude verhaal, die houdt op, die gaat door, en die maat, Swan die bent te jong om de boel oor te nemen. En dus maat er iemand die tussentijd die betrouwbaar is en die zolang de macht oorneemt en het dan weer aan de jongens gaat. En die man die wil dat met de beste bedoelingen begint hij erom. Natuurlijk wil hij dat van zijn vriend van en nou, dat mag en doet hij dat. En let meer hier, geen daarbij. Tuurlijk, dan wil ik net meer kwijt. Nee. Ja. Nou ja, zo. En dat is het intrigerende vraagstuk. Nou ja, van hoe dat dan langzaam gaat, maar één. En dan tekst nou komt het in een vrouw, zie je het overal macht hebben. En dat het weet hoe vaak misgaat. En dan gaat het, en dan denk ik, waarom? Dan is er een lidslaan in Afrika en dan vinden ze dan in één keer olie in de groep. En dan denk ik, wat zou dat nou geweldig zijn als er nou een regering weer die zei, en nou zijn we dat we dat hele land met elkaar een treedje heen krijgen. Venezuela bijna dat nooit. bezocht. Ja, dat gebeurt bijna nooit. Nee. Dan komt het alleen nog in een lidse groep die hoort het dan. Ja. En wel leidt dat op. Ja. En dan denk ik, dat is in de Europese landen, kan dat zal net meer gebeuren, op die manier. In de EU niet. Wat ik er op zin had. Omdat wij op deze manier, we kunnen u denk. net meer permitteren, geen enkele regering, om helemaal net onder Eerman te tekenen. De verschillen worden wel hoe langer hoe groter. En dat is wel verontrustend, vind ik. En is dat een dynamiek die echt net meer te keren is? Dat die heel moeilijk te keren is? Nou, ik ben er net heel gereisd op.
Nee? Ik ben er net heel naar gerust op. Dat het net meer te keren is. Maar Nee. we kunnen het heel lang chill houden, dat denk ik wel. Maar als de ontwikkelingen als dan sjucht hoe het in Rusland gaat en de contacten die het Rusland had met die Le Pen-groep en met alle hier populistische dingen en populistische Russische groeperingen, nou, dan ben ik er net gerust op. Maar wij kennen hier in dit land, in deze Europese Unie, ik in Moskou net, in Rusland net, het kunnen we net met van als hebben niks meer te krijgen met de mensen die het dreigst hebben. Dat maakt zeker in mijn leven net meer met dat er net meer onttocht wordt. Maar wel te min, vind ik. Maar rechts nationalisten en conservatieven, die zijn vaak sociaal conservatief. Dus Dat ken ik. ben misschien best jawel. wel ben misschien best wel dus een op goede zich, remedie in het marktdenken. nee, dat denk ik. Geen enkele regering zal nog zeggen, we houden alles alleen voor jezelf. Dat natuurlijk wel opstand worden vanzelf, dat ken ik net. Maar er is toch een groot verschil. Maar We zijn toch... misschien komt de redding wel van rechts nationalisten. Wel weet. De stier van de... Dat zou een oud IKV net leuk vinden. Nee, en een PPR. Dat is een hoop wat ik net leuk Nou. vind. Nee. Maar dat zou ik wel houden. Dus moest ik net dat wel net alles leuk vinden. Nee. Dan was toch ik zeggen op wat voor partij als toch stemt. Of stemt toch net? Tuurlijk stem ik. Ja. Ik heb nooit één keer net gestemd en ik stem altijd links. Ja, ja. Maar wel verschillend links. Wel verschillend links, ja. Ja. En de laatste keer had ik bij Partij van de Arbeid gestemd. Ja. Omdat ik hoop hier op Diederik Samson. Ja. En nou is de vraag over het red. Ja. Nou ja, ik kan niet zeggen dat het net spannend is. Er gebeurt genoeg, maar... Ja. Maar ik vind het fascinerende. Ik had een keer een jongen met alle jaar heel rechtse mensen bij elkaar zitten. Echt overtuigd liberalen. Ja. Ik bedoel net vervelend rechts, maar zeg maar echt overtuigd liberaal rechts. Ja. En ik had er zo'n zin in om die links en rechts om me in te slaan. Ja. En het slag me net, Nee, want nee. uiteindelijk wie toch mijn conclusie van... die mensen hebben uiteindelijk gewoon krijgelijke gelijk als dat ik heb. Ja. Echt. Want Ja, wij ja. hebben gewoon het ideale systeem, hebben wij net. Nee, dat hebben we net, nee. Wat Zonder meer net. krijgelijke Nee. goed als linkse Nee. mensen vinden dat er toch het liberalisme zoveel slachtoffers vallen, nou, dat de zwakkeren het zat te kwad dienen wordt. Ja. Had de liberalen liekevolle recht van spreken dat toch het socialisme de technologische ontwikkeling en de economische ontwikkeling zinholden wordt, Ja, zonder werd er je uiteindelijk Ja. ik weer iedereen te Ja. kwaad door. Wie heeft er gelijk? Ja, daar ben ik het helemaal mee eens, dat is zo. Maar ja, beide partijen zijn net meer wat ze oorspronkelijk weer vanzelf. De VVD is net een echte liberale partij. Nee, maar wel de meest liberale van Nederland natuurlijk. En, Nou, misschien is D66 nog wel een betere, oké. wat dat betreft. Maar GroenLinks En is ik eigenlijk... GroenLinks is ik en GroenLinks is is net 6, ik wat die kant uit. Dus ik ben Halsema had ook een eigenlijk liberale geen prijs één gewonnen. partij waar ik op stemmen wil. Nee? Nee. Ik ben over geen één echt tevreden. Dan was de partij oprichten. Nee, daar begin ik net meer over. De ben grezen. Mijn dochter zo wat zeggen. Ik ben er vaak over in de best. Maar wat ik een beetje naar zit te visken is dat activistische verliezen vanuit een eigen uitzoeking en het idee dat je daar wat aan hamatten, ontwaarmatten. Sticht daar een oorzien? Zoveel jaren later. En is dat de belegenheid van de ouderdom? Of is dat de wijsheid van de ouderdom? Nou, Of is het cynisme is wel van wat ouderdom? verleid. Kijk Dat ik nou hoor ik me volle meer mijn dingen van dwarsemers daar. Ja. Als bij de vredesbeweging, dat is weer. Want ik krijg nog wel alle berichten altijd van het IKV en Pax Christi, ik lees het al hier. Maar ik denk dat is nou makkelijker in ongeluk daar juist als 30 jaar lang. Als het ergens in een discussie. Wat zei je? Ik denk dat is nou makkelijker in ongeluk daar juist in een discussie als dat 30 jaar lang die is. Dat Ja, net. dat is dat, ja. En is dat
dan de wijsheid van de ouderdom? Maar die tjilstand, dat scherpe, die ik vanzelf. Als ik al de tjilstand is, dan moest ik goed nadenken over wat dat zin in te brengen hast. En hoe gefundeerd dat is, hoe goed dat is, enzovoort. Ja. Maar ja, ik maak je meer, toch wel over een heel soort dingen nog wel druk, maar ik doe daar net over al. Want als de kranten komen, 2 kranten. En ik ken net één van die 2 eigenlijk opzissen, vind ik zelf. Dus ik hoor ze nog altijd weer. Het is echt een gek vanzelf. Ik sta wel eens een stuk in hoor. De Louter en Trouw lees ik. Dus dan ben ik beide wel tevreden, ja. Dus, maar ja, ik ken het alles lezen. Ja. Maar ja, ik voel me wel verplicht om het bij te houden. Van wat er al hier gebeurt. Ja, dat wel. Dat neemt ik net over. Nee, dat neemt net over. Nog te ontnood of net. Nee. Bist er blij om? Dat ken ik Ja. onrust, Jan. Dat is denk ik van waarom... Ja, als ze normaal eens komen, dan denk ik, nou hoop ik net dat er wat in zit. Ja, dat is weer. Maar dat is toch erg Ja, eigenlijk? Want vind ik heel- wat? dat betekent dus dat het eigenlijk wel loslitten was, maar dat net kist. Nee, dat is ik zo. Soms voel ik me echt verplicht om. En soms heb ik wel even nog om met 2 regels even wat op te scrollen. Ik heb juist dan. Maar waarom komt er net los van? Dat weet ik niet. Ja, dat Nee, is toch hoe nou? ik denk over een heel soort dingen naar, maar waarom ik er net los van kom. Want soms vind ik het zelfs heel vervelend om het te doen. Soms vind ik het even leuk. Als ik dan met 1 denk, oh, maar dat kan ik mooi en prachtig even in 3 regels zitten. Dat vind ik leuk dan. Maar echt een heel verhaal maken, nee, dat vind ik... en dan ben ik uiteindelijk... Ik heb dat nou een stuk... een te gast schreeuwen over... ik expres iets noemen wat dicht bij huis is. Van dat schandaal wat spelen bij de Universiteit van Grace. Ja. De financiële malversaties. Ja. En daar zie je dan er komt een stukje voor in de krant, klaar, gewoon informatie. En dan komen er 2 instuurde stukjes, die volgens mij krek op een verkeerde, de speaker op een verkeerde manier slaan. Want die hebben dan dat poppen, maar die maken het, zo klinkt het dan ook in het passenbericht. Van die maken het hem ervan aan en die zei, nou ja, we pakken alleen nog de hoofdverdachte aan. En de rest, daar kunnen we net om beginnen, eigenlijk gaan we het erop del. En dan ze 2 instuurde stikschreeuwers die zeggen, nou ja, poppen, maar ik kan dat al hier makkelijk zeggen, want die krijgt zelf nog geld. Nou ja, het slacht dan nergens op. Zo'n opmerking net. Maar die hele universiteit kan mij nou even helemaal niks kijken. Die hele universiteit kan mij even net zo volle schelen. Wat mij interesseert is dus, waarom Asto net denkt van... Het is wel clear. Ik ben 88 hier, ik wil op een mooie boeken schrijven en ik vergeet die hele handel. En dan denk ik, verdorie, dan denk ik net één, dan wacht ik eerst een week al. Van, komen er meer reacties op? Nee, die komen niet. En dan scroll ik weet net of ze het lezen had. Nou, dus dan stuur ik een stuk in, te gast. En dan lees ik het oor als dit thuis komt. Ik zal dadelijk wel even over de inhoud. Hè. En dan denk ik van de eerste helft, helemaal prima, mooi. De tweede helft, en dan heb ik toch verschillende keren een oor lezen. De tweede helft, het eerste stukje van de tweede helft, onduidelijk, zeg ik dan. En verder is het goed. Nou fijn, dat gaat er dan over ik beschuldig poppen me ergens van, want ik kan net weten hoe ze er in het echt mee omgaan binnen, maar het zou wel te gek wezen als, en dan heb ik het net over wat elke die er van mij van profiteerd had van die hele actie, want een heel soort had er mij van profiteerd. Maar daar is weer bij mijn vraag waar. En die... daar is weer bij mijn vraag waar. Wat? Daar is bij mijn vraag waar. Want nee. je is naar de inhoud weer van de universiteit. Maar mijn vraag is, Ja? waarom ligt dat net al je los en gist over dingen schreeuwen die uit jezelf waar komen? Wat interesseert jij nou die universiteit nog? Wat mij interesseert is dat er weer er een stuk van het verhaal net naar boeten komt. Wat het wichtigste is, dat interesseert mij. Oké. Nou, dus het klopt wel. Mijn redenatie vind ik dat wel klopt. Dus dan denk ik, het gaat mij er net om of al die mensen straf krijgen die er wat van weten. Dat die ene de straf bijgenomen.
Maar het zou wel verontrustend wezen als het bij Grieks ook, als het over de universiteit gaat, als het probleem daarmee voor harren voorbij is. Het probleem is, vind ik, dat net Ian dus een melden het als klokkenleider. Want nee, zeggen wij in dit land, de best wel gek. Als die als klokkenleider meldest. Want je wist wat het lot van klokkenleiders hier in dit land is. Ja. Dus dat soort dingen. Dus het alle hier hele slechte kanten. Ja. Dus doordat het zo is, dacht ik net in het meer. Dus liep je al die mensen gewoon verder. En misschien, en intussen, wij zakken hoe langer, hoe verder al. Als het gaat dus om de ethische kant van het zaak. Van de jongen die dan denken van, nou mooi, we hebben er beter van, nou ja, daar hebben we het al net iets meer over. Er is toch geen dier van in eigen beurs. Dus dat list ik maar. Ik wil, wat zeggen deze mensen al hier, het haar bern, als die bern vregen van Hyde of men, wat is eigenlijk ethiek? Wat zeggen ze dan? Nou, dat zo'n stuk heb ik dus in de krant geschreven. Omdat ik vind, wij skierden zo volle mogelijk al. Particulier willen we het alle jaar nog wel goed waren. En we leren ons bern ik om geen rommel op straten te doen. En misschien willen wij wel bezuinigen op energie, weet ik het, wat alleen even goed veroorde mensen. Maar op het bedrijf, ja, daar kunnen we het net over hebben. Over wat mij of net, nee, wat goed is voor het bedrijf. En wat is goed voor het bedrijf? De goede vragen worden in het bedrijfsleven, of in het ziekenhuis, of op scholen, worden net meer gesteld. Te min. Nou, daar wil ik het over hebben. En ik vind dat dat weer is. En misschien had ik nog wel een hele belangrijke functie als publicist om daarover te schrijven. Misschien wel. Maar misschien had ik wel een hele belangrijke functie als publicist om te schrijven over 10 jaar man met Alzheimer verzwaring. Of over... Maar daar ben ik er nog die dat doen. Dat hoef ik net te doen. Nou, over die rationele onderwerpen net zeker. Wat? Over die orenonderwerpen zeker net. Nee. Nee? Dit wordt eerste mens kreun. Bij berichtjouwing... Maar vies je dat belangrijker? Bij berichtjouwing ontbreekt Sint-Wurg haast altijd die vraag. Ja. Maar dit wel. Daarom wil ik dat bij de landbouw, als ik dan alweer wat dag wil ik het daarover hebben. Ja. Maar wij zo met de groene omgaan. Ja. Ja. Maar vies het dan... Daar ben ik nou langzaam terug te komen. Daar ben ik nou. Ik had dit boek lezen. Ja? En ik vond het heel knap en boeiend. Ik moet erbij zeggen, ik lees het op een verkeerd moment, op een verkeerd plak, want ik zie het op een balkon op vakantie in een warm loon. Dus ik ben helemaal ik ben net in een scherpe stemming, zeg maar. Dus ik heb er moeite mee, want ik moest mij echt opscherpen en daar weer de sfeer net nevens. Ja. Dus dat had misschien een rol spelen in mijn beoordeling. En ik wie ook handicapt bij het lezen, want ik wist dat ik daar nou jong treffen zou. Dus ik zie dit al lezen, maar de hoop dat ik iets over Achie van der Meer leren zou. Maar de hoop over dat ik misschien iets zien komen zou over hoe een 88-jarige mevrouw haar field op zijn leeftijd of zo. Maar dat zit er totaal net in. Er schreef niks over die gevoelens of over die... Waarom schreeuwst je dit verhaal? Dat stelt die man die ertussen terugkomt, die Jezus Lezinger. Waarom schreeuwst je dit verhaal? Daarvoor heb ik hem een antwoordje. En ik vreeg je erachteraan. En waarom schreeuwst je net gevoeliger verhalen? Dat is mij zoveel leren over wat je feelst op die leeftijd, met die ervaring, met die hele levensverhaal is zo boeiend. Ja. En daar hast zoveel field. Ja. En daar zit je al binnen een jaar horen niet aan het begin van die jongen te vertellen over die man. En het rekt die. Maar ik zag het nooit weer waarom in dit soort dingen. Nee, maar ja, dat is ik zo. Maar waarom net? En het vreemde weer ik toe... nee, waarom net? Waarom ik zal nog even zeggen waarom ik er zelf in bij zit. Want Abe die zei door... Ik was er graag jaren in dit boek, waarom als dat schreeuwt. Dat zei hij. Ja. En toen zei ik schreeuw nooit in een boek wat ik zelf ervan denk. En toen dacht ik, ja, waarom zei hij dat nou? Dus daar heb ik heel tijd mee omroen. En toen dacht ik,
Ik ken die ene man inschakelen hier. Die ik bij het begin, die man die ik op een film dan zogenaamd dan, of die heb ik echt op die film. Die kan mij die vraag stellen. Waarom schreef ze dit boek? Dus dat heb ik die. En toen dacht ik, ik schreeuw het van, omdat ik altijd let, dat dacht ik, ik wist net dat ik dat altijd deed, daar kwam ik, nee, ik zal de volgorde even oorzwan. Ik let altijd op de jongen die het afwiekt. Omdat ik dat zelf vaak weer. Oors als een oor. Ik probeerde altijd wel zo vol. Ik heb me net bewust als eenling opstellen willen. Ik heb een heel soort vrienden die dat ik nooit van mij zitten vertellen. Dus ik wil het net wezen, maar ik ben het wel een beetje. Ik ben in alle gevallen een taskoger. En ik wiek vaak in opvatting, ik wil, zeker in eerste instantie wel oud van wat oren vinden. Ik zeg heel net dat het beter om is, maar zo zit ik gewoon in mijn koor. Dus ik let altijd wel erop, maar ik de ene die het ondoort, want dat is iets wat ik in mijn leven mij toch Herman leert ha om zeg maar saperen oude. Dat is langzamerhand mijn motto geworden. Durf te denken. Dus durf het dat te leren. En wat heeft dat voor gevolgen? Als je terugdenkt, wat heeft dat voor gevolgen voor die manier van leven? Want soms is het veel handiger om net terug te denken. Van dit maar. Maar ik word me ervan bewust. Ik weet dus op die richting, die manier wie ik onderdenken. Dat ik dat. Maar ik word me het pas bewust, doe ik het Kremlin zich, waar dan die grote dwarren beginnen, als je die hele lange reden lopen, alle mensen, aan alle kanten vol mensen, alle jongen klappen en dan komt Poetin met zijn oogbeentjes, komt er aan en dan valt het licht op een groep mensen en dan denk ik, nou zit ik dadelijk te zien, dat weet ik me doe bewust, terwijl die vraag van Abe. Even naar die kop. Dan stond er één wezen die nog denkt, nee, dit wil ik eigenlijk net. En dan zit ik, daarna zit ik erover te praten, wat voelt die dan van? Ja. Waarschijnlijk niks. Ja. Die maken dat is zijn eigen kop in de wadder, denk ik. Maar wat als ze dat net dacht? Nou, dus en toen werd ik me bewust dat voor mij eigenlijk de grote trio in het boek is. Van wat dacht die ene die het oors is als de oor. En hoe lang kan hij dat zin houden. En hem zelf voor de gek houden. En, nou, dat is dan wat ik er van mezelf dan inline heb. Dat is het dan. Ja, en dat is genoeg. Nou ja, voor zo'n boek vind ik dat dan, voor dit boek vind ik dat genoeg. Vind je dat nergens? Nee. Ja. Nee. Ik heb volle meer. Ja, ik denk dat je mij volle meer leren kiest in zo'n boek, als je meer vanuit jezelf. Nee, laat ik het oorzeggen. Volgens mij, meestal van mij, dit is heel aanmatigend wat ik nou zeg, hè? Dat bewust. Van mij moest best nog een paar zulke boeken schrijven, graag, want die ben boeiend. Maar wij het net om aansen de pijpen erin. Vader zijn autobiografie schreeuwen haast. Wat, vader? Vader zijn eigen levensverhaal schreeuwen haast. Nou, maar ik denk dat ik dat nog volle boeiender vind. Misschien wel, maar ik doe het net. Waarom net? Er het een jij er alles verschrikkelijk op ondrogen dat ik dat dwans hoor. Die hier gelijk. Wat? Die hier gelijk. Ja, maar daar heb ik helemaal geen nog op. Waarom net? Nou, ik weet het niet. Dat denk ik, nee, echt niet. Waarom net? Ja, dat heb ik verder net eerst beredeneerd. Die vregen dat zo indringend en hield hij erop rondkomen. En ik zei dadelijk, ik dacht het net, ik had er net iets over nadenken willen. Maar dacht dat nou dan eens van mij, waarom was dat net? Wat is die argument om dat... Nou, ik denk in de voorste plek, ik wil gewoon nieuwe dingen opschreeuwen. Dat is zeker, dat is het eerste misschien waar ik om denk. Lucas, wij hebben een size band die bij Gelieks
Ik heb ook tekeningen van haar meegenomen als die chef was. Of zo, hoe eigenaardig die alle hier binnen. Of eigenaardig, ja, apart. Het zijn dus net mooie tekeningen zoals Ben van die leeftijd normaal meisje. Allemaal heel apart. En ze binnen haar verhalen ook, en dingen die ze signen. Van heel grappig zo, maar ik heel apart. Hoe komen ze erop? En dan sinds ik van de week zei ik, nou, ja, dus hoe hij hem nou dat zo van elkaar, dat hij wij net van elkaar kreeg. Maar ja, dan wist ik wel een beetje gek misschien, ja, en Herman ik. En bij elkaar wie het nog van die Ben misschien wel volle slimmer. Maar dan denk ik, die dingen, die verwerk je ik vanzelf wel in de verhalen. Zonder dat ik ze verder ben naar me neem. Maar is het, zeg maar, artistieke desinteresse of vind je jezelf net belangrijk genoeg? Wat? Is het zeg maar artistieke desinteresse of vind je zelf ergens net belangrijk genoeg of zo? Nou, ik zou in alle geval er moeite mee hebben om wat over mezelf te schreeuwen, wat een oor misschien heel goed vond. Dat schreeuw ik net op vanzelf. Ik ken net over mezelf iets, laat ik zeggen, dat ik zou het zonder meer heel gauw dan of oneerlijk of arrogant vinden kennen. Hoezo? Wat? Hoezo? Nou, dat weet ik net, maar... ja. Nee. Maar vind je die zelf dan te onbelangrijk of zo? Nee, onbelangrijk vind ik mezelf ik net. Nee, maar ik net belangrijk. Maar oké, maar we zitten hier al 3 uur en ik hing hier echt on in lippen. Dus alles wat er mij vertelt, over die eigen ervaringen, en dat vind ik dus al boeiend. En als ik dat boeiend vind, vinden een heel soort mensen dat boeiend. Ja, zoals mijn schoondochter zegt, als ik het net snap net hier het. Nee, maar dat is er van voort. Ik vind het boeiend en dus vinden een heel soort mensen het boeiend. Om te jen was het al je dorst en vinst en dien haast en tocht haast. Ja, misschien wel. En ook is nou schreeuwen ik. Ja. Dat is toch, dat bent toch de ingrediënten die je nodig hebt van een prachtige autobiografie. Ja, maar... nou ja, ik zal erover nadenken, maar het spreekt me net hoor. Absoluut niet. Ik zou er geen ochtend Wat moet ik wel om dat je maar ik heb het boek geschreven, Ontdekking van de Wereld. Ja. Heeft dat lezen? Nee. Ik net. Ik weet wat ook niet, maar ik had het net lezen. Dat zou je dus lezen kennen. Oké. Daar ben ik eerst, maar daar kreeg ik als recensie toen van Elske Schotanus, de kop erboven. 2 kunstwerkjes, 2 kunstwerken voor 1 prijs. Dat is die erboven. Ja, maar ze schreeuwen ook dat het eerste pad interessant